Goedemorgen. Inmiddels bijna 9:15 en om 9:50 gaan wij starten. Vandaag met de driejarige merries. De driejarige merries vandaag op het programma. En vanmiddag natuurlijk het sportmatinee. Iedereen welkom op deze vrijdag de 13e. Maar we hopen toch zeker dat het een hele mooie dag gaat worden. We wensen natuurlijk alle eigenaren, trainingstallen, iedereen heel veel succes, maar u ook heel veel kijkplezier. Een spannende dag natuurlijk, de driejarige merries, afgelopen jaar een eerste premie gekregen. Ja, en dan weten we, de meesten weten het, wat is er dan vandaag nog te halen? Misschien wel het voorlopige kroonpredicaat. Ik kan u al verzekeren, dat zal zeker niet bij allemaal gaan gebeuren, maar ik denk dat het al een eer is dat je dit jaar een eerste premie bij je merrie gehaald hebt en dat je vandaag hier staat in het mooie Harig. We hopen dat we mooi weer hebben, in ieder geval geen regen. De kou kunnen we ons tegen kleden, maar de regen is altijd wel een beetje lastig, ook vooral voor de paarden. Qua temperatuur denk ik heel mooi paardenweer, dus ik denk dat we met z'n allen er een geweldige dag van gaan maken. Vandaag de driejarigen, zoals ik al zei, die mogen zo, de eerste groep mag naderin komen. We gaan eerst even rondstappen, zodat de paarden de baan verkend hebben. En een beetje weten wat er gaat gebeuren, want er staat natuurlijk veel op het spel. Ja, als je zegt Fries paard, dan hangt daar ook wel een beetje meteen onder emotie. En dan heb je natuurlijk een vrolijke emotie en ook wel eens emotie dat je het misschien niet altijd eens bent. Laten we met elkaar met respect omgaan en hebben we vragen of dingen, roep het niet, maar kom later of naar een jury of naar iemand anders. Maar laten we dat op een correcte wijze vandaag doen. Iedereen heel veel succes en de jury staat er klaar voor, dus wat mij betreft, ik kijk even naar de ringmeester, mag de eerste groep zo richting de baan komen. En gaan we starten met de driejarige merries. Iedereen heel veel succes en veel kijkplezier. Rubriek 5a, de driejarige merries, de nummers 71 tot en met 79 mogen naar de vooropstelling komen en mogen zo de baan binnenkomen. We proberen tijdens het keuren zo min mogelijk te praten. We willen de paarden natuurlijk graag in een goede stap zien in een mooie draf.
En we willen ook graag zien dat de paarden een mooie driehoek stappen. En na het stappen van de driehoek pas in draf gaan. Dus een correcte driehoek stappen naar de jury en daarna in draf. Dus nogmaals, de nummers 71 tot en met 79. En volgens mij staan ze klaar en komen de eerste richting de baan. Jullie mogen binnenkomen. De jury neemt plaats midden in de baan. Ik wens jullie heel veel succes. En als we het ochtendprogramma iets gevorderd zijn, dan gaan we om 11:30 ook starten met de finale van de Friso Florian Bokaal. We starten daar met de 4-jarigen om 11:30. De bedoeling was om dit buiten te doen, maar deze finale zal toch binnen plaatsvinden. De combinatie op één terrein met keuring en dressuur zo dicht bij elkaar willen we eigenlijk een beetje voorkomen dat de dressuurpaarden te veel meekrijgen van het keuren, het zweep, het rammeldoosje. Dus hebben we besloten, deze paarden moeten netjes en correct voorgesteld worden onder het zadel, dus gaan we dat binnen doen. Normaal deden we de finales 's middags in het sportmatinee. Dat doen we nu niet. Daar laten we de vanmiddag de 3 besten terugkomen. En daar zal verteld worden, uitleg gegeven worden wie nummer 3, 2 en 1 is. We willen de gastruiters toch iets meer de ruimte geven om even aan het paard te wennen. En als dat we vanmiddag zouden gaan doen, dan wordt het een heel lang programma. En daarom geven we deze ochtend wat meer aandacht aan de gastruiters. En dat doen we dan binnen, zodat ze de paarden wat beter kunnen aanvoelen en wat rustiger kunnen bereiden. En dat alles niet gehaast hoeft. Zoals u ziet, de eerste groep 3-jarige merries stapt rond. En zoals ik aangaf, wanneer we met keuren beginnen, zal ik er niet te veel doorheen praten. En wensen we jullie succes. Nummer 71 mag zich opstellen voor de jury. Tjiske van Staking. Een stermerrie uit Johannes. Moeders vader is Jasper. En de fokker-eigenaar is Stake BV Spannung. Uit Spannung. Nummer 71 mag zich opstellen voor de jury.
De eerste staat opgesteld, nummer 71, Tjitske van Staking. Een stemmer uit de combinatie Johannes keer Jasper. Fokker-eigenaar Staking BV. Dat was de presentatie van nummer 71. Dan mag nummer 72 binnenkomen stappen. Romy SE. Een stemmerrie uit Auwert. De moeder is Tineke SE. Een stersportmerrie uit Torben. Fokker-eigenaar is S. Elzinga uit Oudega. Nummer 72 staat opgesteld. Romy SE. Een stemmerrie uit de combinatie Auwert keer Torben. Nummer 72, Romy SE. Een stemmer uit de combinatie Auwert keer Torben. En gefokt en in eigendom van S. Elzinga uit Oudega.
En dat was de presentatie van nummer 72. En inmiddels komt nummer 73 binnenstappen. Ziet van Sinara. Een jonge Tjebbe. De moeder is Femme van Sinara. Een ster. Preferente merrie. Uit Hessel. Gefokt door AS Oosterbaan uit Opeinde en in eigendom van AS Oosterbaan en mevrouw S.E. Oosterbaan uit Opeinde. Nummer 73 staat opgesteld, Tjebbe keer Hessel. Nummer 74 komt binnenstappen, Reina van Lapinenburg. Een stermerrie uit de combinatie Auwert keer Maurus. De moeder is Gesina van Lapinenburg, een model AAA merrie.
Fokker-eigenaar is JJH Boot en JPW Boot uit Hillegom. Nummer 74 stelt zich op voor de jury. Reina van Lapinenburg. Een Auwert keer Maurus. De presentatie van nummer 74, Reina van Lapinenburg. En zo zijn we inmiddels alweer halverwege de groep. En zoals de meesten weten, dan laten we de groep weer binnenkomen op een voorlopige volgorde. Dan worden ze nog een keer goed bekeken door de jury. En dan zal de jury uit gaan leggen welke merries misschien wel een kans maken op het voorlopige kroonpredicaat. En inmiddels komt nummer 75 binnenstappen. Roos van de Hanebos, een stermerrie uit de combinatie Marcus K. Johannes. Koba van de Hanebos, dat is een model triple A-merrie. Gefokt bij JMJ Wiersma Bos uit Nieuwebrug. En in eigendom van Nanning Lemstra en RNG Lemstra uit Eastermar. Nummer 75, Roos van de Hanebos. Marcus keer Johannes staat opgesteld voor de jury. Rubriek 5a, 3-jarige merries.
Dat was de presentatie van nummer 75, Roos van de Hanebos. En dan mag nummer 76 binnenkomen. Nummer 76, Riekje E. Een stemmerrie uit de combinatie Johannes keer Uldrik. Fokker-eigenaar IP Elgersma uit Westerholt. Nummer 76, Riekje E. En Johannes. Uit een ster AA-merrie van Uldrik. Nummer 76 stapt rond Riekje E. Johannes Keruldrik, gefokt in een eigendom van IP Elgersma uit Westerholt. Nummer 77 komt binnenstappen. Cupida van de Dembro Stables. Een stemmerrie uit de combinatie Mathies keer Tjalle.
Fokker en eigenaar Dembro Stables, Mierlo. Nummer 77 stapt inmiddels richting de jury. Cupida van de Dembro Stables, Mathies. Uit een aukje van de Dembro Stables, een stemmerie van Tjalle. Fokker-eigenaar Dembro Stables, Mierlo. De presentatie van nummer 77, Cupida van de Dembro Stables. Een stemmerrie uit de combinatie Mathies Tjalle. En Fokker-eigenaar Dembro Stables, Mierlo. Dan gaan we naar nummer 78, mag binnenkomen stappen. En zij is inmiddels in de baan nummer 78, Quinty, PD van de Zwarte Pronker. Een stemmerrie uit de combinatie Tiemen keer Beert. Fokker-eigenaar PND de Mulmeester uit Heikens-Zand. Nummer 78, Quinty, PD van de Zwarte Pronker. Een stemmerrie uit de combinatie Tiemen keer Beert.
Nogmaals opgesteld Quinty PD van de Zwarte Pronker. Een stemmerij uit de combinatie Tiemen keer Beert. En gefokt en in eigendom van PND de Mulmeester uit Heikens-Zand. En dat was de presentatie van nummer 78. Dan gaan we naar nummer 79. Mag de baan binnenkomen. Schoonheid van Over den Graaf. Een stermerrie uit Tjebbe. Moedersvader is Johannes. De fokker is P. de Haan uit Beest. En de eigenaar is JAG te Schuur uit Oosterzee. Nummer 79, Schoonheid van Over den Graaf. Een stemmerrie uit de combinatie Tjebbe keer Johannes. Staat opgesteld voor de jury. En dit is tevens dan ook de laatste in deze eerste rubriek 5a. Hierna gaan we rondstappen en zal ik de microfoon aan de jury geven. En dan zal er een uitleg komen over deze groep.
De presentatie van nummer 79, Schoonheid van Over de Graaf. Gefokt door Peter Haan het Beest en in eigendom van JAG Terschuren uit Oosterzee. En dit was dan ook tevens de laatste van deze groep. We wachten even op de jury voor de voorlopige talopvolgorde. Die zal ik dan gaan omroepen en dan mogen ze in die volgorde binnenkomen. En inmiddels heb ik de volgorde van deze eerste rubriek 5a. En die mogen in de volgende rangorde binnenkomen. Nummer 71, nummer 77, nummer 73, nummer 75, nummer 79, nummer 74, nummer 72, nummer 78 en nummer 76. Rubriek 5a. De aftrap van vandaag. De eerste groep 3-jarige merries mogen in de volgende volgorde binnenkomen. Nummer 71, nummer 77, nummer 73, nummer 75, nummer 79, nummer 74, nummer 72, nummer 78 en nummer 76. En zo hebben we de groep compleet. De eerste groep 3-jarige merries stappen rond. En ik zeg er toch altijd even bij, het is een voorlopige volgorde. En zo gauw de jury het zijn geeft, het is definitief, dan gaan we zo halt houden en zullen ze besproken worden. Maar ze stappen nog rond, er kan altijd nog een kleine wijziging komen. Nu heb je ze allemaal weer in beeld, dus het kan nog wijzigen. Afgelopen jaar een geweldige mooie eerste premie behaald. Dus natuurlijk al een eer om hier in Harigen op de centrale keuring te zijn. Maar ja, misschien zit er vandaag ook wel een voorlopig kroonpredicaat in. Dat houdt in dat rubriek 5b inmiddels al rustig richting de vooropstelling mag komen. Rubriek 5b mag zo richting de vooropstelling komen. Volgens mij is de jury er bijna uit.
Er wordt nog even kritisch gekeken. Is dit de juiste volgorde? Volgens mij is de jury eruit. We beginnen vooraan, want dan blijft het natuurlijk ook spannend wie na de eerste misschien nog wel voorlopig kroon gaat worden. Maar daar ga ik me zeker niet bemoeien. Ik geef het woord aan Manuel Gasseling. Ja, dankjewel Dick. Ja, ook vanuit het juryteam hier, van harte welkom op de Centrale Keuring. We zijn gestart met de 3-jarige merries. Dus even kort voorstellen, ik sta hier samen met mijn collega's Jan Hellings en Sabine Zwaga. Mijn naam is Manuel Gasseling. En voordat we beginnen met de toelichting, voor de duidelijkheid, de koppaarden hebben we op catalogusvolgorde staan en de overige paarden op talvolgorde, kwaliteitsvolgorde. En zo houden we het in ieder geval spannend welke paarden er morgen voor het kampioenschap meedoen. Dan gaan we verder met de uitslag. We beginnen met nummer 71. Dat is een merrie die een jeugdige opdruk heeft, voldoende lang gelijnd en evenredig gebouwd is. Wel een correcte bovenlijn heeft, ook een correcte kruisligging. Goed en fijn hard beenwerk. In stap zien we een goede takt, zou iets ruimer kunnen, maar stapt voldoende door het lichaam. In draf zien we veel lichtvoetigheid, laat ook een goed zweefmoment zien. Deze merrie wordt vandaag voorlopig kroon verklaard. Gaan we verder met nummer 77. Dat is een merrie die een moderne uitstraling heeft, ook goed belijnd is, lang gelijnd. Correcte bovenlijn, opvallend lang en goed gelegen kruis. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, heeft ook royale hoeven. De stap is actief, het zou iets ruimer kunnen stappen, maar het achterbeen sluit goed aan. In draf zien we een goede balans, zien we een sterk en een goed gebruik van het achterbeen. Ook deze merrie vandaag voorlopig kroon. Dan nummer 73, voldoende evenredig gebouwd, een sprekend hoofd, heeft verder ook een goede belijning, correcte bovenlijn. Goed hard en droog beenwerk, ook deze merrie royale hoeven. In de stap zou ze misschien iets meer door het lichaam kunnen stappen, maar heeft een goede takt, de achterbeen sluit daarbij goed aan. In draf zien we ook een goed gebruik van het achterbeen, met voldoende ruimte in het voorbeen. Ook deze merrie vandaag voorlopig kroon. Ja, dan voor ons nummer 75. Dat is een merrie die wel een voldoende romprichting heeft. Een merrie die ook veel behang heeft. Sprekend hoofd, correcte bovenlijn. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit en is ook voldoende correct gesteld. In stap daar zien we voldoende ruimte in het voorbeen. Het zou iets krachtiger kunnen, maar wel goed door het lichaam gestapt. In draf daar maakt ze zich mooi. Dan wordt ze heel opwaarts, heeft ze ook heel veel balans in de draf. Deze merrie vandaag ook voorlopig kroon verklaard. Nummer 79, langgelijnde merrie, voldoende in verhouding. De halsstand zou iets horizontaler kunnen zijn, maar verder wel correct gebouwde merrie. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ook correct gesteld. De stap dit zou wat ruimer kunnen en heeft ze toch af en toe wat moeite om de goede tak te vinden. In draf daar zien we voldoende kracht, loopt ze ook voldoende in balans. Maar vandaag, mede door de stap, wordt ze geen voorlopig kroon. Dan hebben we nummer 74, een merrie die iets meer jeugd uit zou kunnen stralen. Voldoende evenredig gebouwd. De bovenlijn zouden we iets sterker willen zien. Het beenwerk aan zich voldoende kwaliteit. Het achterbeen zouden we graag wat minder goed willen zien. Ook het voorbeen zou iets correcter gesteld kunnen zijn. In stap zien we voldoende takt. Het zou iets ruimer kunnen. In draf zien we veel buigingen van het achterbeen. Het komt ook heel makkelijk tot dragen. Maar vandaag met name door het bouw- en beenwerk geen voorlopig kroon.
Nummer 72 is een royaal gebouwde merrie die hoogbenig is. Zou voor het mooi iets opwaartser gebouwd kunnen zijn. Staat verder wel goed in het rastype. Correcte bovenlijn, kruiszoom iets minder hellend kunnen zijn. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, al zouden we graag zien dat de spronggewichten wat beter afgewerkt zouden zijn. De voorbeenstand zou ook iets correcter kunnen. In stap zien we voldoende ruimte en ook voldoende kracht. In draf voldoende buiging in het achterbeen. Blijft daar wel iets bij op de voorhand. Maar mede gezien de kwaliteit beenwerk vandaag geen voorlopig kroon. Nummer 78, royaal gebouwde merrie, die iets meer jeugd uit zou kunnen stralen. De bovenlijn zouden we graag iets sterker willen zien. Wel voldoende kwaliteit in het beenwerk. De stap zouden we graag iets actiever willen zien. Dat zou ook iets resoluter kunnen zijn in zijn takt. In draf zien we voldoende gebruik van het achterbeen. Dat zou wat meer in verbinding kunnen lopen. Vandaag geen voorlopig kroon. En dan nummer 76. Dat is een merrie die goed in verhouding staat. Tot het mooie iets opwaartser zou kunnen zijn, maar verder goed in het rastype staat. Een correcte bovenlijn heeft. En het beenwerk zou iets meer kwaliteit uit kunnen stralen, maar wel voldoende gesteld. In de stap, ja, dan mag ze wat taktvaster zijn. Ja, dan zien we graag dat ze wat resoluter stapt. In draf, daar zien we veel gedragenheid en veel souplesse. Maar gezien de stap vandaag, geen voorlopig kroon. Eigenaren, van harte gefeliciteerd. En bij deze nodigen wij uiteraard de 2 koppaarden uit voor de kampioenskeuring. Dankjewel Manuel voor de uitleg van deze eerste groep, rubriek 5a, 3-jarige merries. Waarvan nummer 71, 77, 73 en 75 voorlopig kroon zijn geworden. 79, 74, 72 en 78, 76 volgen. Natuurlijk ook prachtige eerste premie stermerries. Fokkers-eigenaren van harte gefeliciteerd. En de eerste nummers, nummer 71 en 77, zien wij morgen terug voor het kampioenschap 3-jarige merries. En natuurlijk de andere deelnemers. Ontzettend bedankt voor de deelname en heel veel succes met uw prachtige merrie. Even een applaus. En de ereronde mag er misschien wel iets een muziekje onder, maar... Dankjewel. En dan wachten we even op de rubriek 5b die zo binnen gaat komen. De tweede groep 3-jarige merries. En zoals ik al vertelde, we gaan straks ook verder met de Florian Friso bokaal. Dat gaan wij niet op het buitenterrein doen, dat gaan wij in de binnenbak doen. De finale, en dan worden ze gereden door de gastruiters. Daar zal een oordeel van de gastruiter uitkomen. De score die van de week behaald is, telt voor 60%. En de score van de gastruiter 40%. Dat wordt bij elkaar opgeteld en dan gaan we vanmiddag zien in het sportmatinee welke op de derde plaats, tweede plaats en eerste plaats komt bij de rubrieken 4, 5 en 6-jarige merries en ruinen en hengsten. En als u even tijd heeft tussen de rubrieken door, of misschien wel tijdens de rubrieken, neemt u dan ook eens even een kijkje bij de standhouders. Het tweespan staat er natuurlijk weer met een geweldige mooie stand. Florian Horsvoet staat er
Horse and Joy, Vrieling Jonkersvaart, Henk Horst en natuurlijk het Jong KFPS heeft daar ook een prachtige stand. We hebben even een paar minuutjes nodig. De trainingsstallen moeten even de paarden wisselen. De anderen kunnen weer richting stal of vrachtwagen. En dan krijgen we zo de tweede rubriek 5B binnen. En zoals u ziet, er wordt hard gewerkt door de trainingsstallen. De volgende groep stapt alweer binnen. De tweede groep, 3-jarige merries, rubriek 5B. Nummer 80 is afgemeld in deze rubriek. Dus we beginnen met nummer 81. Nummer 81 komt 4 richting de jury. Pronkjewaal van Wopke. Een stermerrie uit de combinatie Mathies keer Jelte. Fokker-eigenaar J.J. Knippen uit het Zand. Nummer 81 staat opgesteld, rubriek 5B, 3-jarige merries.
De presentatie van nummer 81. En inmiddels komt een heel mooi zonnetje erbij. En mag nummer 82 binnenkomen. Inmiddels komt ze binnen, nummer 82, Pien van Visser. Een stemmerrie uit de combinatie Boet keer Alwin. En de fokker-eigenaar is T.C. Visser uit Lunteren. Opgesteld voor de jury nummer 82, Pien van Visser. Een stemmerrie uit Boet. Blomke van de Groenesteeg. Een stemmerrie van Alwin is de moeder. De fokker-eigenaar is T.C. Visser uit Lunteren. En dat was de presentatie van nummer 82, Pien van Visser.
Dan krijgen we nummer 83 in de baan. Zinnen van de Picus Chelp. Een stemmerrie uit de combinatie Teun keer Ulke. Gefokt bij A. Bauma in Boelenslaan. En de eigenaar is Tedeboer uit Sint-Johannesga. Nummer 83 staat opgesteld voor de jury. En inmiddels komt nummer 84 binnenstappen. Summer van Stal Vrolijk. Een stemmerrie uit de combinatie Arend keer Olwin. Fokker J.A. Vrolijk uit Ommeren. En de eigenaar is R.J. Vos uit Wijk en Aalburg. Nummer 84. De zon schijnt er prachtig op. Summer van Stal Vrolijk uit een stemmerrie uit Arend keer Alwin.
Nummer 84, Summer van Stal Vrolijk. Geboren op 25 april 2021. Een Arend keer Alwin. Gefokt bij Vrolijk in Ommeren. En in eigendom van Vos, Wijk en Aalburg. En dan komt binnenstappen nummer 85. Pascal van de Iepen en Hikke. Een ster AA merrie van Wieboud. Moedersvader is Fabe. En de fokker-eigenaar is Leni Heitema uit Wons. Nummer 85 staat opgesteld voor de jury. Wieboud keer Fabe. En gefokt en in eigendom van Leni Heitema uit Wons.
Nummer 85 staat opgesteld. Pascal, de jonge Wieboud uit een Fabe. Moeder. En in eigendom. En gefokt door Leni Heitema uit Wons. Dan krijgen we nummer 86 in de baan. Roosje van Stoks. Een 3-jarige stermerrie uit de combinatie Jurre keer Harmen. Fokker is G. Schulte Jansen uit Panningen. En de eigenaar is trainingstal en handelstal Chantal van Dijk uit Odilia Peel. Nummer 86 stapt richting de jury. Roosje van Stoks. Jurre keer Harmen.
nummer 86, rubriek 5b, de één na laatste in deze rubriek. Jurre keer Harmen Roosje van Stoks. Staat opgesteld. Hierna nog 1. En dan gaan we daarna weer rondstappen. En dat was dan weer de presentatie van nummer 86. Gaan we over naar nummer 87. Silke van de Honda. Een stermerrie uit de combinatie Tiemen keer Arnold. De fokker is G.J. Kannebeek uit Goor. En de eigenaar is Janneke Schaefer uit Zwolle. Nummer 87, Silke van de Honda, stapt richting de jury.
Dat was nummer 87 en dat was ook de laatste in deze rubriek 5B. We wachten even op de voorlopige volgorde van de jury. En ik loop weer naar het midden van de baan en dat houdt ook in dat ik de volgorde heb van deze groep. 5B, 3-jarige merries. Binnen mag komen nummer 81. Nummer 81 mag als eerste binnenkomen. Dan krijgen we nummer 82 mag binnenkomen. Nummer 86, 87, 84, 85 en 83. Dat is de voorlopige volgorde van deze rubriek 5B. Nummer 81, nummer 82, nummer 86, nummer 87, nummer 84, nummer 85 en nummer 83. Weer een hele mooie groep 3-jarige merries. Het zonnetje schijnt er geweldig mooi op. Prachtig om te zien. De jury bekijkt ze nog één keer. Nu in de groep. Is deze volgorde juist of niet? Wordt er nog geschoven of is het definitief? We wachten het even af. De jury is eruit. Ik geef de microfoon aan Manuel. Ja, dankjewel Dick. Ja, we zijn wel toegekomen aan de uitslag van rubriek 5B. Ik denk dat we een mooie collectie paarden in de baan hebben staan. We gaan beginnen met nummer 81. Nummer 81 is een merrie die veel statuur heeft, die lang gelijnd is, die een sprekend hoofd heeft met een goede halsvorm, een correcte bovenlijn. Het beenwerk is goed gesteld. Voor het mooie zou het voor misschien iets langer kunnen zijn, maar wel een hele goede kwaliteit in het beenwerk. De stap is ruim en actief, met een goede takt. In de draf zien we veel ruimte, goed gebruik van het achterbeen, ook veel buiging in het achterbeen. Deze merrie verklaren we vandaag voorlopig kroon. Dan voor ons nummer 82. Dat is een merrie die heel veel rasuitstraling toont met een goede halsvorm. Merrie heeft ook veel behang, sprekend hoofd, correcte bovenlijn. Het kruis is lang, misschien een fractie hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Ze heeft ook fijn beenwerk. In stap daar zien we veel ruimte, is actief. Het achterbeen sluit goed aan in de stap. In de draf daar zien we veel houding. Het zou misschien iets meer in balans kunnen lopen, maar toont een goed gebruik van het achterbeen. Ook voldoende krachtig daarin. Ook deze merrie voorlopig kroon. Dan nummer 86. Dat is een merrie die voldoende jeugduitstraling heeft. Een merrie die goed in verhouding staat. Een sprekend hoofd heeft, een correcte bovenlijn. Voldoende kruislengte. Beenwerk heeft een goede kwaliteit, ook fijn beenwerk. De stap is voldoende ruim, laat een goede takt zien. Het achterbeen sluit daarbij ook goed aan. In draf daar zien we een goede houding, goed gebruik van het achterbeen en loopt daarbij voldoende in balans. Deze merrie wordt vandaag voorlopig kroon.
Dan nummer 87 is een langgelijnde merrie. Zou voor het mooie iets opwaarts gebouwd kunnen zijn, maar toont wel veel front. Goede bovenlijn, sterk, kruis kan iets minder hellend. Verder wel correct in verhouding deze merrie. Wel hard en droog beenwerk met royale hoeven. De stap is ruim, het achterbeen sluit goed aan. Zou iets actiever kunnen, maar in zijn totaliteit een goed gebruik van het achterbeen ook in de stap. In draf komt ze goed tot dragen, heeft een goed gebruik en een krachtig gebruik van het achterbeen. Deze merrie wordt ook voorlopig kroon. Dan nummer 84, dat is ook een langgelijnde merrie die voldoende evenredig gebouwd is. Merrie die ook veel behang heeft, voldoende sprekend in het hoofd, met een sterke bovenlijn, met een goede aansluiting in de lendenen, met een correcte kruisligging die veel lengte heeft. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, achterbeen zou iets minder goed kunnen zijn, maar de stap heeft een goede takt, heeft een goed gebruik en een krachtig gebruik van het achterbeen, stapt ook heel makkelijk door het lichaam. In draf, daar zien we ook een goed gebruik van het achterbeen. Zou iets meer lossigheid in de bovenlijn kunnen hebben, maar kan makkelijk schakelen in de draf. Ook deze merrie verklaren wij voorlopig kroon. Dan voor ons nummer 85. Dat is een merrie die heel royaal gebouwd is. Zal wel iets meer jeugd uit kunnen stralen. Het hoofd zou iets sprekender kunnen, maar heeft wel een lange hals die verticaal gesteld is. Verder een correcte bovenlijn heeft. Het kruis is wat hellend, maar wel voldoende lengte. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, dus ook voldoende correct gesteld. De stap zal misschien iets ruimer kunnen, maar is voldoende takmatig en krachtig. In draf maakt ze een voldoende houding en een voldoende gebruik van het achterbeen. Deze merrie heeft reeds een ABFP-test gelopen, die voldoende is vandaag om deze merrie definitief kroon te verklaren. En dan nummer 83, voldoende evenredig gebouwd, met een voldoende romprichting ook, sprekend hoofd, met een voldoende lange hals. Ja, we zouden bij deze merrie graag de bovenlijn wat sterker willen zien, wel een goede kruisligging met voldoende lengte. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, al zouden we de voorbeenstand iets correcter willen zien. De stap is ruim en voldoende actief. In draf daar zien we vandaag toch een iets hoger ritme, zou ze wat meer tot dragen kunnen komen, maar maakt wel voldoende houding in de draf. Maar gezien de gehele presentatie vandaag wordt ze geen voorlopig kroon. Eigenaren, van harte gefeliciteerd met deze mooie groep paarden. Dankjewel Manuel voor de uitleg van deze tweede rubriek. Een geweldige rubriek natuurlijk. Een geweldige rubriek, driejarige merries, de rubriek 5B. Fokkers eigen natuurlijk van harte gefeliciteerd. En de eerste twee gaan door naar het kampioenschap morgenmiddag. Maar natuurlijk de anderen ook ontzettend bedankt en gefeliciteerd met het behaalde resultaat. Vijf voorlopig kroon. En eentje definitief kroon. Van harte gefeliciteerd. En ook altijd weer geweldig om te zien hoe blij dat de eigenaren zijn. Ja, zo krijgen we de stemming er al een beetje in voor morgenmiddag natuurlijk, als we de koppaarden van deze rubrieken weer terug gaan zien voor de kampioenskeuring. Maar dit is natuurlijk ook een geweldig moment. Misschien wel het mooiste. Voorlopig kroon. Een groot aantal en een eentje al definitief kroon. Dan gaan we naar de volgende rubriek. Rubriek 5C. Mag zo de baan binnenkomen.
De nummers 88 tot en met 95 mogen naar de vooropstelling komen. De nummers 88 tot en met 95 mogen naar de vooropstelling komen. Rubriek 5C, derde groep, driejarige merries. En zoals ik net al aangaf, als u eens tijd over heeft, lopen we even binnen bij Tweespan Ruitersport. Florian Harsvoet, Horse Enjoy, Vrielink, Henk en Horse en ook het Jong KFPS heeft een prachtige stand. En dit gaat natuurlijk geweldig mooi. De volgende groep komt alweer binnenstappen. Rubriek 5C. De derde groep, driejarige merries. En voor de mensen die misschien ook wat dressuurmatiger aangelegd zijn en dat willen gaan volgen, over een klein half uurtje gaan we in de binnenbak beginnen met de finale van de Florian Friso Bokaal. Friso Tweespan natuurlijk al vele jaren vaste sponsor van deze rubriek, waar we natuurlijk enorm blij mee zijn. Florian Horsvoet daarbij gekomen vorig jaar als nieuwe sponsor, ook heel enthousiast. Leuk dat we 2 van deze prachtige sponsors hebben voor deze rubriek, 4, 5 en 6-jarige paarden. Zowel hengsten, ruinen als merries. Ze gaan in de binnenbak straks strijden om plek 1, 2 en 3. En wij zullen ze dan vanmiddag in het middagprogramma, in het sportmatinee, gaan huldigen. En daar bekendmaken wie er 3 wordt, wie er 2 wordt en wie er 1 wordt. Normaal, vorige jaren vond die finale ook plaats in het middagprogramma. Maar we wilden de gastruiters wat meer rust geven om de paarden te kunnen rijden even. Die wilden we wat meer tijd gunnen om de paarden te kunnen rijden. En die gaan dat vanaf 11:30 doen in de binnenbak. De nummers 88 tot en met 95 hebben rondgestapt. De jury heeft ze even bekeken in de groep. En we gaan over naar de individuele keuring. En dan beginnen we met nummer 88. Die mag richting de jury komen. Nummer 88 staat opgesteld Rieneke van de Tjerkeborn. Een Johannes Keertorben, gefokt bij G. Veenstra in Twijzel. En de eigenaar is M.H. Veenstra Zuidema uit Twijzel. Nummer 88, Johannes Keertorben, staat opgesteld voor de jury. De eerste in rubriek 5C, driejarige merries.
Nummer 89 staat opgesteld. Zinne van de Skaar. Een stemmerrie uit Arend. Moeders vader is Alwin. Fokker-eigenaar F. de Jong uit Katwijk. Nummer 89 staat opgesteld voor de jury. De derde rubriek, 3-jarige merries. Nummer 89. Zinne van de Skaar. Een stemmerrie uit de combinatie Arend keer Alwin. Gefokt in een eigendom van F. de Jong uit Katwijk. Loopt inmiddels in de baan. En dan krijgen we nummer 90 in de baan. Silke van de Polderhoeve. Stemmerrie uit Tiemen. Dieke van de Polderhoeve. Een stemmerrie van Marcus is de moeder. De fokker is H.H. Tubben uit Rutten. En de eigenaar is H. Ebbinga uit Oude Mirdum. Nummer 90. Silke van de Polderhoeve. Tiemen keer Marcus. Staat opgesteld voor de jury.
En dat was de presentatie van nummer 90, Silke van de Polderhoeve. En inmiddels komt nummer 91 richting de jury en stelt zich mooi op. Sietske van de Münsterdiek. De vader is Marcus. De moeder is Wietske, model Sport AAA. En Maria Tjalle. En de fokker-eigenaar is G. Samplonius en M. Vriend uit Merns. Nummer 91 staat opgesteld voor de jury. Nummer 91 staat opgesteld voor de jury. Sietske van de Münsterdiek. Een stemmerrie uit de combinatie Marcus keer Tjalle. En gefokt. En in eigendom van G. Samplonius en M. Vriend uit Merns. En dat was alweer de presentatie van nummer 91. En dan mag nummer 92 binnenkomen.
De ene na laatste alweer van deze rubriek 5C. Sam van de Shamrock. Een stemmerrie uit de combinatie Tiede keer Onne. En fokker-eigenaar is A.G. Karnebeek uit Bekkum. Nummer 92 stapt richting de jury. Sam van de Shamrock. Vader Tiede, moedersvader Onne. En gefokt en in eigendom van A.G. Karnebeek. Nummer 92. En dat was de presentatie van nummer 92, Sam van de Shamrock. Dan gaan we naar nummer 93. En dat is dan ook tevens de laatste in deze rubriek 5C. Sorry, mijn excuus, er komen er nog 2 achteraan. Ik word snel gecorrigeerd. Nummer 93 komt binnen. Pien van HMV. Een stemmerrie uit de combinatie Auwert keer Alwin. Fokker-eigenaar Vriesenstal van HMV uit Olst. Nummer 93 staat opgesteld voor de jury.
Nummer 93 stapt rond Pien van HMV. Een nazaat van Auwert. Uit een model AA-merrie van Alwin. En gefokt in een eigendom van Friesenstal van HMV uit Olst. Roos van de Irenehoeve. Een 3-jarige stermerrie nummer 94 staat opgesteld voor de jury. Jurre keer Andries. Gefokt bij I. Lamain in Midsland. En in eigendom van en Den Hollander en P.J. Sijsling uit Tjerkwerd. Nummer 94, de één na laatste in deze groep, staat opgesteld voor de jury, rubriek 5C. En inmiddels zijn we in de binnenbak gestart met de finale 4-jarige merries. Friso Florian Bokaal. Daar zullen de merries gepresenteerd worden. En de hengsten en ruinen tussen 11:30 en 11:30 de 4-jarigen, tussen 11:30 en 12:30 de 5-jarigen en tussen 12:30 en 12:30 de 6-jarigen. Ze worden daar gereden door Mark van Leeuwen en Chris Epskamp. Dat zijn de gastruiters. En zij zullen hun oordeel geven over deze paarden. Van de week zijn ze gepresenteerd in de halve finale door de eigen ruiters. En nu worden ze gereden door de gastruiters. De scores worden bij elkaar opgeteld en daar zal een kampioen, een 1, een 2 en een 3 uitkomen.
En de finalisten zullen we vanmiddag tijdens het sportmatinee bij de prijsuitreiking in de baan krijgen. Nummer 94 draaft rond Roos van de Irenehof. Jurre keer Andries. En we sluiten deze rubriek 5C af met nummer 95. Queen van Visser. De stermerrie uit Boet. Moedersvader is Gerben. En de fokker-eigenaar is T.C. Visser uit Lunteren. Queen van Visser, nummer 95, staat opgesteld. Boet keer Gerben. Gefokt en in eigendom van Tieme Visser uit Lunteren. De laatste van deze groep. En dan is het zo weer eventjes wachten op de volgorde, de voorlopige volgorde. En dan gaan we weer rondstappen.
Dat was de presentatie van de laatste, nummer 95. En dan wachten we even op de voorlopige volgorde. Inmiddels heb ik de volgorde van deze rubriek 5C, de derde groep driejarige merries. En die mogen in de volgende volgorde binnenkomen. Nummer 90. Nummer 90 mag binnenkomen. Nummer 89. 93. 91. 88. 94. 92 en 95. Nogmaals, de volgorde nummer 90, nummer 89, nummer 93, nummer 91, nummer 88, nummer 94, nummer 92 en nummer 95. Dan hebben we de groep weer compleet. De derde groep driejarige merries. 2 groepen gehad. Geweldige mooie paarden gezien, waarvan een groot aantal ook al voorlopig kroon zijn geworden, waarvan zelfs 1 definitief kroon. En bij deze derde groep is het natuurlijk nog even afwachten. Desondanks zijn het natuurlijk prachtige merries die afgelopen zomer al een hele mooie eerste premie behaald hebben. Na deze groep hebben we pauze en we houden het tijdschema aan zoals het in het programma staat. We liggen iets voor op schema. Heeft iedereen even tijd om vooral de trainingstal om even alles weer op orde te brengen. Even pauze en dan gaan we na de middag weer verder. Maar we wachten natuurlijk eerst op de uitslag van deze rubriek 5C. En volgens mij is de jury er bijna uit. De jury is er volgens mij uit. Ik geef het woord aan Manuel Gasseling. Ja, dankjewel Dick. Ja, inmiddels aangekomen aan de rubriek 5C. We gaan beginnen met nummer 90. Nummer 90 is een lange paard. Een lange merrie die veel rasuitstraling heeft. Heeft ook veel front. Heeft een lange verticale hals met een correcte bovenlijn. Veel lengte in het kruis, goed gelegen. Goede kwaliteit in het beenwerk. Royale hoeven. In de stap, dat
Het zou iets ruimer kunnen, maar is wel krachtig. Het achterbeen sluit daarbij goed aan. In de draf zien we veel buiging en veel kracht in het achterbeen. Komt daarin ook makkelijk tot draven. Deze merrie wordt vandaag voorlopig kroon. Dan nummer 89. Ook een merrie die een goede rassenstraling heeft. Een merrie die goed in verhouding staat. Veel behang heeft. Lange hals, correcte bovenlijn. Kruis zou misschien een fractie minder hellend kunnen. Het beenwerk heeft ook een goede kwaliteit. Hard en droog, correct gesteld. In stap, daar zien we veel ruimte in het voorbeen. Stapt daarin ook krachtig en stapt ook goed door het lichaam. In de draf zien we ook veel kracht, een goede balans. Kan daarin ook makkelijk schakelen. Ook deze merrie vandaag voorlopig kroon. Dan nummer 93, een merrie die een sierlijke beleiding heeft, goed in verhouding is. Een hals die verticaal is en ook voldoende lengte heeft. Verder wel een correcte bovenlijn. Voor het mooie zou deze merrie een iets minder hellend kruis kunnen hebben. Ook fijn beenwerk, wat hard en droog is. In stap zien we voldoende activiteit. Zou iets ruimer kunnen, maar het achterbeen sluit daarbij wel goed aan. In draf dan zien we veel zweefmoment, veel buiging van het achterbeen. Loopt daarin ook makkelijk in balans. Ook deze merrie voorlopig kroon. Dan nummer 91. Een merrie die een goede romprichting heeft, lang gelijnd is, met een sprekend hoofd, voldoende halslengte, correcte bovenlijn. Kruis zou misschien iets langer kunnen zijn, voldoende kwaliteit in het beenwerk, ook verder correct gesteld. In stap zien we voldoende ruimte, een goede takt. Zal voor het mooie iets meer losheid in die bovenlijn kunnen laten zien. In draf zien we veel ruimte in het voorbeen, is krachtig, gebruikt het achterbeen goed, loopt ook makkelijk in balans. Deze merrie vandaag ook voorlopig kroon. Dan hebben we nummer 88. Dat is een merrie die een voldoende jeugduitstraling heeft, maar een correcte halsvorm. Het hoofd zou iets sprekender kunnen zijn, wel een correcte bovenlijn verder. Hard en droog beenwerk, voldoende royale hoeven eronder. In stap, daar zou we iets meer activiteit kunnen zien, maar heeft een goede taktmatige stap. In draf zien we veel lichtvoetigheid, veel souplesse, heel gedragen manier van draven met veel losheid in die bovenlijn. Ook deze merrie vandaag voorlopig kroon. Ja, dan komen we bij nummer 94. Een merrie die voldoende in de rasuitstraling staat, evenredig gebouwd is. De hoofd-halsverbinding zouden we graag iets lichter zien. De hals wat horizontaal aangezet, wel voldoende sterk in de bovenlijn. Kruis zou wat langer kunnen. Kwaliteit beenwerk is voldoende, ook voldoende correct gesteld. In de stap daar zien we voldoende ruimte en activiteit en een goede takt. In draf daar zien we ook een goede ruimte en een goede buiging van het achterbeen. Mede door het rastype en bouw wordt deze merrie vandaag geen voorlopig kroon. Dan nummer 92, ook een langgelijnde merrie die een voldoende romprichting heeft, wel een sprekend hoofd heeft met een goede halsvorm. Graag zo bij deze merrie die bovenlijn wat sterker willen zien, wel een positief kruis met veel lengte. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ook wel voldoende correct gesteld. In de stap daar zien we voldoende ruimte en takt, zouden wel meer door het lichaam kunnen stappen. In draf daar zien we voldoende buiging in het achterbeen, is ook wel krachtig. We zouden graag zien dat hij wat meer in verbinding over de bovenlijn loopt. Dus vandaag helaas geen voorlopig kroon. Ja, en dan nummer 95 is een grootramige merrie die een goede beleiding heeft. Wel een sprekend hoofd met een lange hals. Ruglendenen, rugkruisaansluiting zouden we graag wat sterker willen zien. Verder wel voldoende kwaliteit heeft in het beenwerk. De stap is voldoende ruim. Het achterbeen zou daarbij wat meer kunnen buigen, zou iets krachtiger kunnen zijn. In draf, ja, dan zien we vandaag toch dat hij daarin wat taktvaster zou kunnen zijn. Dus deze merrie vandaag geen voorlopig kroon. Eigenaren van harte gefeliciteerd. En wij nodigen bij deze de eerste 2 paarden nodigen we uit voor de kampioenskeuring morgen. Dankjewel Manuel voor de uitleg van deze derde groep 3-jarige merries. De rubriek 5C. Nummer 90 en 89 zien wij terug morgen voor het kampioenschap 3-jarige merries.
Nummer 93, 91 en 88 ook voorlopig kroon. Daarachter nummer 94, 92 en 95 natuurlijk ook geweldige mooie merries. We feliciteren de fokkers en eigenaren. En volgens mij zijn de linten bijna geplaatst. Doen we er een muziekje onder en gaan we over naar de pauze. Als u tijd heeft, kijk even bij de standhouders binnen. En in de hal zijn wij bezig met de Friso Florian bokaal. Weer een hele andere tak van sport. Maar ook mooi om daar even een kijkje te nemen. We gaan even pauze nemen en dan gaan we straks weer verder. Tien over 12:30 gaan we weer verder, dus we hebben even een ruime pauze. Geniet van het zonnetje en tot straks.
Inmiddels is het 7 minuten over half 1. Over enkele minuten gaan we weer beginnen met onze 3-jarige merries. Binnen kunt u nog genieten van de dressuur of dressuuraanleg. 4, 5 en 6-jarige hengsten, ruinen en merries. En buiten gaan we zo verder weer met de keuring van de 3-jarige merries. Natuurlijk al 2 dagen gekeurd. Afgelopen woensdag begonnen met de halve finales Friso Florian, bokaal. Gisteren natuurlijk de jeugd gehad. De Veulens, Enters en Twenters en daar ook de kampioenen uitgekomen. En vandaag zijn we dan met de 3-jarige merries bezig. Waarvan we natuurlijk de kopnummers morgen weer terugzien in het kampioenschap 3-jarige merries. En vanmiddag om 3 uur hopen we dan ongeveer te starten met het sportmatinee. Met een veelzijdig programma, zowel onder het zadel, maar natuurlijk ook zien we het Friese paard in het tuig. Dus we hebben nog volop Friese paarden vanmiddag in de baan. Maar mijn oproep is nu aan de trainingsstallen en ik zie ze alweer naar het voortrein komen. De volgende rubriek, 5D, 3-jarigen. En dat zijn de nummers 96 tot en met 103 mogen naar de vooropstelling. 96 tot en met 103 mogen naar de vooropstelling. U kunt zich melden bij de ringmeester. En die zal aangeven dat jullie zo naar binnen mogen komen in stap. Gaan we eerst weer rondstappen. We gaan hetzelfde programma natuurlijk doen als vanmorgen. En daarna weer individueel keuren. En dan krijgen we de paarden weer terug in stap. In een op talvolgorde. En dan zullen ze weer uitleg krijgen van de jury. Kijk eens aan. De groep is inmiddels bijna binnen. En we gaan natuurlijk weer genieten van deze prachtige 3-jarige Friese merries. Afgelopen zomer, keuringsseizoen natuurlijk, een prachtige eerste premie behaald. En komen hier vandaag in Harig weer in de ring. En proberen natuurlijk voor het felbegeerde voorlopige kroonpredicaat te gaan. Maar het is natuurlijk al een eer om hier
vandaag rond te stappen. Op dit prachtige complex hier in Harig. Vanmorgen was het even iets regen, maar eerlijk gezegd is dit natuurlijk prachtig paardenweer. Niet te warm, iets een windje, lekkere temperatuur voor de dieren. Het kan eigenlijk niet mooier. Fokkers en eigenaar, we wensen jullie natuurlijk weer veel succes. En we gaan genieten van deze groep. De nummers 96 tot en met 103 stappen rond. De vierde groep, driejarige merries. Vanmorgen 3 groepen gehad, vanmiddag nog 2 groepen. En zoals u ziet, de groep verlaat de baan. En de eerste, nummer 96, mag richting de jury komen. Rens van de Hornezaten. Nummer 96, Rens van de Hornezaten stelt zich op voor de jury. Een jonge Tiede. De moeder is Venna T. van de Hornezaten, een stemmerrie uit Norbert. Fokker-eigenaar El de Boer uit Stiens. De eerste in groep 5D, nummer 96 staat opgesteld. Rens van de Hornezaten. Tiede keer Norbert, Fokker-eigenaar El de Boer uit Stiens.
Dat was de presentatie van nummer 96. Inmiddels komt al nummer 97 binnenstappen. Prinses van Stal Pauwels. Een stemmerrie uit de combinatie Nane keer Hessel. Fokker Chris Pauwels uit Testelt. En de eigenaar is K. Nielsen uit Suns. Nummer 97 staat opgesteld voor de jury. Prinses Nane keer Hessel. En 97 heeft alweer de baan verlaten en komt nummer 98 binnenstappen. Sterre van de Ridderdiek. Een stermerrie uit Auwert. De moeder is Silke van de Ridderdiek. Een model triple A-merrie van Eibert. Fokker-eigenaar A. Duiven-Lettinga uit Hartwerd. Nummer 98. Sterre van de Ridderdiek. Auwert keer Eibert staat opgesteld voor de jury.
En dat was de presentatie van nummer 98. Sterren van de Ridderdijk. Auwert keer Eibert. Dan gaan we naar nummer 99. Nummer 99 staat opgesteld. Richt van het Waardzicht. Stemmerrie uit Auwert. De moeder is Kira van Boszicht. Kroonsportpreferente AA-merrie van Uldrik. De fokker-eigenaar is F.N. Wolfswinkel uit Vlieland. Nummer 99. Auwert keer Uldrik. Nummer 99 stapt rond voor de jury. Richt van het Waardzicht. Sterrenmedia de combinatie Auwert keer Uldrik. Gefokt en in eigendom van F.N. Wolfswinkel, Vlieland. Dat was de presentatie van nummer 99, Richt van het Waardzicht. Dan gaan we over naar nummer 100. Nummer 100 komt binnenstappen, Rosa V. van de Midway. Een stermerrie uit Arend. Moedersvader is Deutschen. De fokker is R.H. Veenstra uit Surhuizen. En de eigenaar is M.J. Heuker uit 1. Nummer 100 staat opgesteld, Rosa van de Midway. Arend keer Deutschen.
Dat was de presentatie van nummer 100. En gaan we naar nummer 101. Nummer 101 staat opgesteld. Rolien V. van de Mietwij. Een stermerrie uit de combinatie Tiede keer Heidse. De fokker is R.H. Veenstra uit Surhuizen. En de eigenaar is Tank uit Vragender. Nummer 101, Rolien V. Tiede keer Heidse. Nummer 101 staat opgesteld. Rolien V. Tiede keer Heidse. Fokker R.H. Veenstra, Surhuizen. En in eigendom van Tank uit Vragender.
En dat was de presentatie van nummer 101, Rolien V. van de Midway. En er mag 102 binnenkomen. En die komt inmiddels ook in de baan, nummer 102, Zinne van de Buddewaai. Marcus Keer Stendert, fokker-eigenaar familie Hoeksema uit Urenterp. Nummer 102 stelt zich op voor de jury. Nummer 102, de ene laatste in deze groep. Marcus Keer Stendert. Gefokt en in eigendom van de familie Hoeksema uit Urenterp.
Nummer 103 staat opgesteld. Praia SA, een stemmerrie uit Mathies. De moeder is Chiara SR, model sportmerrie uit Alwin. Fokker-eigenaar A. van der Per uit West-Vleteren. Nummer 103 staat opgesteld voor de jury. Mathies keer Alwin. Het is ook tevens de laatste in deze rubriek 5D. Hierna krijg ik natuurlijk weer de voorlopige volgorde, de talvolgorde. En gaan we daarna rondstappen. Nummer 103 draaft rond. Praia SA. Mathies keer Alwin. De laatste van deze rubriek 5D. Daarna hebben we nog één groep te gaan, rubriek 5E. Maar natuurlijk gaan we eerst zo met 5D weer rondstappen. En gaan we horen van de jury welk resultaat eruit komt. Groep 5E mag zich alvast gaan klaarmaken, de nummers 104 tot en met 111. De laatste groep 3-jarige merries. En we zijn nu klaar met groep 5D. Ik wacht even op de voorlopige volgorde.
En inmiddels heb ik de uitslag, of in ieder geval de voorlopige volgorde van deze groep 5D. 98 mag binnenkomen. 98 mag binnenkomen. Dan 101. 98, 101. 99, 97, 103, 96, 102 en nummer 100. Dus 98, 101, 99, 97, 103, 96, 102 en 100. ...98, 101, 99, dan hebben we 97, dan hebben we 103, dan hebben we 96, dan hebben we 102 en 100. Dan hebben wij de groep rubriek 5D weer compleet binnen de baan. Natuurlijk weer een hele mooie groep driejarige merries. En vooral worden ze heel mooi door het prachtige zonnetje wat erop schijnt. Geweldig mooi paardenweer. En zoals u ziet, de jury bekijkt ze nog even weer. Is dit definitief? Of wordt er nog ingeschoven? Even afwachten. En dan zal zo Manuel Gasseling uitleg gaan geven van deze groep. We wachten het nog eventjes af. Dat houdt wel in dat groep 5E zich alvast kan gaan klaarmaken. De laatste groep voor vandaag. Daarna gaan we verder met ons sportmatinee. Met onder andere prachtige onderdelen onder de zaal, maar ook zeker voor de kar. Jullie mogen halt houden. En dat houdt erin dat ik dan de microfoon aan Manuel Gasseling geef. Ja, dankjewel. Ja, we hebben even pauze gehad, maar inmiddels aangekomen rubriek 5D. We beginnen met nummer 98. Dat is een merrie die een sierlijke beleiding heeft, lang gelijnd is, voldoende sprekend is in het hoofd, wel een correcte bovenlijn heeft, goede kruisligging. We zien fijn beenwerk en ook hard en droog beenwerk. In de stap daar zien we voldoende ruimte, is actief. Het achterbeen sluit daarbij goed aan. In draf zien we goede gedragenheid, kan daarbij ook makkelijk schakelen. Deze merrie wordt voorlopig kroon. Dan nummer 101, dat is een evenredig gebouwde merrie, die ook een goede rasuitstraling heeft, sprekend hoofd, met een goede halsvorm, heeft ook veel behang. Het beenwerk is hard, goede kwaliteit, voldoende royale hoeven. In de stap daar zien we genoeg ruimte in het voorbeen, ook krachtig, stap met veel lossigheid in de stap. Laat de bovenlijn daarin goed los. In draf zien we veel kracht, maakt veel houding, draaft ook goed in balans. Ook deze merrie voorlopig kroon.
Dan nummer 99, dat is een langgelijnde, hoogbenige merrie. Voor het mooie, misschien iets opwaarts gebouwd zou kunnen zijn, al wel een lange verticale hals heeft, met een totaal goede rasuitstraling. Voldoende kwaliteit in het beenwerk, wel correct gesteld, met royale hoeven. In stap zien we voldoende ruimte. Achterbeen sluit goed aan, zou iets meer activiteit kunnen tonen voor het mooie. Het draaft goed op eigen benen, laat daarin ook een goede gedragenheid zien. Ook deze merrie vandaag voorlopig kroon. Dan nummer 97, is een evenredig gebouwde merrie. Misschien iets sprekender in het hoofd kan zijn, maar wel voldoende halslengte heeft, een sterke bovenlijn, een voldoende kruisligging heeft. Het beenwerk is hard en droog, verder correct gesteld. In de stap daar zien we voldoende ruimte, laat daarin ook een goede tact zien. Zou iets meer lossigheid in die bovenlijn kunnen tonen. In draf zien we een goede houding, ook voldoende ruimte in het voorbeen, toont een goede gedragenheid in draf. Ook deze merrie wordt vandaag voorlopig kroon verklaard. Dan nummer 103, dat is een royaal gebouwde merrie, hoogbenig. Voldoende sprekend in het hoofd. Hoofd-halsverbinding zou misschien iets lichter kunnen zijn, maar wel veel lengte in de hals. Correcte bovenlijn, wel voldoende kruislengte. Voldoende kwaliteit in het beenwerk, verder wel correct gesteld met royale hoeven. In stap zien we voldoende ruimte. Daar is ook krachtig in de stap. Het achterbeen sluit goed aan. Wel zou de bewegingsafloop van het voorbeen iets correcter kunnen zijn. Maar in draf is hij heel krachtig, heel opwaarts, loopt heel makkelijk op eigen benen, goed in balans. In zijn totaliteit vandaag ook voorlopig kroon verklaard. Dan gaan we door met nummer 96. Dat is wel een royaal gebouwde merrie die voldoende lang gelijnd is. Hals zou wat verticaler kunnen zijn, wel voldoende lengte. Verder een correcte bovenlijn. Het kruis zou wat minder hellend kunnen zijn. Beenwerk zou in totaal wat meer kwaliteit uit kunnen stralen. In stap daar zien we voldoende ruimte in het voorbeen. Het achterbeen sluit voldoende aan met een goede tact. In draf daar zien we toch een wat hoog ritme. Zou ook wat meer lossigheid en souplesse in de bovenlijn kunnen tonen. Voor deze merrie vandaag, gezien het beenwerk en de prestatie in draf, geen voorlopig kroon. Dan nummer 102. Merrie die voldoende in verhouding staat, zou iets opwaartser gebouwd kunnen zijn, maar wel een sprekend hoofd heeft, een goede halslengte heeft. Bovenlijn zouden we graag iets sterker willen zien, kruis zou wat minder hellend mogen. Beenwerk is voldoende rechtgesteld, ook voldoende kwaliteit. De stap zien we genoeg ruimte in het voorbeen, is ook taktmatig. We zouden vandaag wel wat meer kracht in het achterbeen willen zien. De draf, ook wel voldoende ruimte in het voorbeen. We zouden in totaliteit wat meer souplesse kunnen tonen in de bovenlijn. Vandaar helaas deze merrie vandaag geen voorlopig kroon. En dan nummer 100. Ook een merrie die wel voldoende in verhouding staat. Ook bij deze merrie zouden we graag iets opwaartser willen zien. De hoofd-halsverbinding zou iets lichter kunnen zijn, maar wel voldoende halslengte heeft. Ook wel een voldoende bovenlijn. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, royale hoeven. De stap, daar zien we voldoende ruimte. Het achterbeen sluit voldoende aan, maar zou daar wat meer activiteit in kunnen tonen. En in draf, daar draaft ze wel goed op eigen benen. Maar zou wat meer kracht kunnen tonen, zou wat meer in balans kunnen lopen vandaag. Deze merrie wordt vandaag geen voorlopig kroon. En niet vergeten uiteraard, we nodigen graag de eerste 2 merries uit morgen voor het kampioenschap. Dankjewel Manuel voor de uitleg van deze 4e groep 3-jarige merries, rubriek 5D. Kroon geworden 98, voorlopig kroon 98, 101, 99, 97 en nummer 103. 96 en 102 en 100. Natuurlijk ook prachtige eerste premie stermerries. Bedankt voor de deelname en fokkers-eigenaren van harte gefeliciteerd. En 98 en nummer 101 zien we natuurlijk morgenmiddag terug voor het kampioenschap 3-jarige merries.
De laatste groep van vandaag. 3-jarige merries van groep 5E. 4 groepen gehad. Met prachtige resultaten, denk ik. Zeer mooie resultaten. En we hebben al een hele mooie groep paarden terug morgen voor het 3-jarig kampioenschap. De laatste groep 5E komt binnenstappen. Dat zijn de nummers 104 tot en met 111. En we liggen natuurlijk geweldig mooi op schema. 1:30 beginnen we aan deze rubriek. De laatste groep. 3-jarige merries, groep 5E. En weer prachtig om te zien hoe ze rondstappen. De laatste groep 3-jarige merries die dit jaar een eerste premie kregen en hier op de centrale keuring mochten komen. Om misschien wel het, en sommigen hebben het al behaald, het felle voorlopige kroon of kroonpredicaat te halen. En straks, na dit keuringsgebeuren, gaan we natuurlijk verder met het sportmatinee. Dan gaan we de Friese paarden van de andere zijde bekijken, onder het zadel en voor de kar natuurlijk. En dat is ook geweldig om te zien. Want daar fokken we ze natuurlijk ook een beetje voor. De eerste staat opgesteld, nummer 104. Roos-Anne van Hickaert. De stemmerrie van Timon. Moedersvader is Reinder en de fokker-eigenaar is R.S. Visser uit Burdaard. Nummer 104 staat opgesteld voor de jury. Roos-Anne van Hickaert. Timon keer Reinder.
En dat was de presentatie van nummer 104, sorry. En dan mag 105 de baan binnenkomen. Nummer 105 mag richting de jury komen. En daar is ze inmiddels al, Pleun van de Oude Kleefse baan. Een Auwert keer Epke. Fokker-eigenaar G. van Rossum uit Overasselt. Nummer 105 komt richting de jury. Pleun van de Oude Kleefse baan. Stemmerriet Auwert. En Alexia van de Olde met de Moorten. De Kroon Sport AA Merrie. Vader Epke is de moeder. Fokker-eigenaar G. van Rossum uit Overasselt. Nummer 105, Pleun van de Oude Kleefse baan. Auwert keer Epke. En dat was de presentatie van nummer 105. Dan willen we graag nummer 106 binnen hebben. Nummer 106. Sterren.
En Sterre is een stermerrie van Wieboud. De moeder is Famke van de Galinga Staten. Een stermerrie van IJzen. De fokker is ALH Effink uit Enter. En de eigenaar is de familie Age-Okkema uit Siggerswoude. De nummer 106 staat opgesteld. Sterre, ster. Het Wieboud keer IJzen. Gefokt door ALH Effink uit Enter. En de fokker is de familie, of de eigenaar is de familie Age-Okkema uit Siggerswoude. Nummer 106. We liggen prachtig mooi op schema. En dat houdt in dat we straks na deze groep een kleine pauze hebben om de baan iets te veranderen. Daarna gaan we beginnen om 3 uur, zoals volgens het programma, met het sportmatinee. En dan krijgen we natuurlijk prachtige finales te zien. Onder andere de Friso Florian Bokaal Tuigen. Een aantal malen. Corrie Raven zal een stukje IBOP gaan uitleggen. Wat ook heel belangrijk is. Daarnaast krijgen we de prijsuitreikingen van de Friso Florian Bokaal Dressuur. We krijgen een showrubriek van de jongrijders. We krijgen nog een geweldige mooie kurenmuziek. En dan hopen we tegen de 18 uur te eindigen met de prijs der besten regionaal. Dus we hebben nog een vol programma vanmiddag. Maar we gaan eerst natuurlijk nog even genieten van deze laatste groep 3-jarige merries. Rubriek 5e. De 5e groep 3-jarige merries. En inmiddels stapt nummer 107 richting de jury. 107 is Roswitha van Zeenland. Een stermerrie van Johannes. En de moeder is Jackie van Bedem, een stermerrie van Deutschen. De fokker is Ralf Munix uit Hozena. De eigenaar is
Meineke Twelen uit Wittingen. Nummer 107. Johannes Keerduitsen staat opgesteld voor de jury. Nummer 107. Roswitha van Zeemland. Johannes Keerduitsen. Rientje van de Jormelene is in de baan. Nummer 108. Een stemmerrie uit Tjebbe. De moeder is een stemmerrie van Epke.
En de fokker-eigenaar is R. van der Hoek uit Cubaert. Nummer 108. Tjebbe keer Epke. Gefokt in een eigendom van R. van der Hoek uit Cubaert. Nummer 109, Renske van Berkeley. Een stemmerrie uit de combinatie Waander keer Hessel. Fokker-eigenaar Thornley. Nummer 109, Renske Waander keer Hessel.
Nummer 109 staat opgesteld. Renske van der Keer Hessel. En dan is de presentatie van nummer 109. Dan gaan we naar nummer 110. Nog 2 te gaan vanmiddag. Nummer 110, Sina S.A. mag binnenkomen. En inmiddels staat nummer 110 voor de jury. Sina S.A. een sterrenmerrie uit de combinatie Teun keer Alwin. De moeder is Chiara S.R. een model sportmerrie. De fokker-eigenaar is A. van der Per uit West-Vleteren. Nummer 110. Sina S.A. Teun keer Alwin. Nummer 110 stapt rond, Sina S.A. De na laatste van deze rubriek.
Dat was de presentatie van nummer 110. Dan gaan we naar nummer 111. De laatste in rubriek 5e. Maar ook de laatste merrie die hier vandaag gaat gekeurd worden. Zwanneblom van der Luts. Een stemmerrie uit Marcus. Moedersvader is Ilke. En de fokker-eigenaar is J.W. de Boer en E.M. van der Woude uit het Heidenskip. Nummer 111. Nummer 111, en zoals ik al aangaf, de laatste in deze rubriek 5e. Daar gaan we zo deze groep ook weer op talvolgorde zetten. En dat houdt in dat we dan ook weten welke merries er morgen naar het kampioenschap driejarige merries gaan. En welke merries in deze groep misschien nog wel voorlopig kroon verklaard gaan worden. Daarna hebben we een korte pauze. We gaan even de baan ombouwen en dan om 3 uur, klokslag 3 uur, gaan we beginnen met het sportmatinee. En we hopen dat rond een uur om een uur of 6 af te ronden. Nummer 111, Zwanneblom van der Luts. Marcus keer Ilke. Fokker-eigenaar J.W. de Boer en E.M. van der Woude, het Heidenskip. En zo zie je maar, het zijn nog jonge paarden. Ze zien alles. Maar daar gaat ze weer. Dankjewel, nummer 111, de laatste die we hier vanmiddag aan de hand zien ronddraven. We gaan even wachten op de uitslag, de volgorde van deze groep. En dan ronden we het driejarige programma vandaag af.
rubriek 5e. De laatste groep driejarige merries vanmiddag. En ik denk dat we al gigantisch genoten hebben van de vorige 4 groepen. Maar we laten deze prachtige zwarte parels ook in de baan komen in de volgende volgorde. Nummer 109, 111, 107, 108, 110, 106, 104 en nummer 105. En inmiddels hebben zich de volgende nummers al voor het driejarig kampioenschap geplaatst. Dat zijn de nummers voor de meeschrijvers, nummer 98, 101, 71, 77, 81, 82 en 89 en 90. De voorlopige volgorde is nummer 109 op kop. Dan krijgen we nummer 111. Dan krijgen we nummer 107. Dan krijgen we nummer 108. 110. 106. 104. En nummer 105. En dan hebben we de groep weer compleet. De laatste groep stapt mooi rond in het zonnetje. De laatste groep van vandaag. En ik denk dat we een prachtig resultaat al hebben onder de driejarige merries. En we wachten natuurlijk nog even af wie van deze merries voorlopig kroon worden. Maar het is natuurlijk, wat ik al eerder aangaf, natuurlijk ook een geweldige eer om vandaag hier met je merrie, met je eerste premie sterrenmerrie, driejarige merrie, om hier te zijn in Harig. De beste merries het afgelopen jaar op de keuringen. Hier vandaag, vanmorgen allemaal verzameld. Onder hele mooie weersomstandigheden. Prachtig paardenweer. Blijft de volgorde zo? Of gaan we nog schuiven? Hebben we vandaag nog niet heel veel gedaan dus. Ik denk dat het misschien wel bijna definitief is, maar we wachten er nog even rustig af. De jury is eruit. Manuel komt naar mij toe lopen. Ik geef hem de microfoon. Ja, dankjewel. Ja, dan zijn we alweer toegekomen aan de laatste rubriek, driejarige van vandaag. En we gaan rubriek 5e uiteraard. We gaan beginnen met nummer 109. Nummer 109 is een merrie die goed in het rastype staat, ook voldoende evenredig gebouwd is. Een sprekend hoofd. Met een goede halslengte. We hebben een correcte bovenlijn gezien met een goede kruisligging en ook goede lengte daarin. De merrie heeft hard en droog beenwerk, achterbeen fractiesabelbenig. In stap daar zien we veel ruimte, een goede tact. Laat ook veel kracht in het achterbeen zien met veel lossigheid in de bovenlijn.
In draf zien we een lichtvoetige draf met veel gedragenheid. Hij loopt makkelijk in balans, kan daarin ook makkelijk schakelen. Deze merrie wordt vandaag voorlopig kroon. Dan hebben we nummer 111. Dat is een langgeleide merrie die veel jeugduitstraling heeft. Met een goede romprichting. De hoofd-halsverbinding zou voor het mooi iets lichter kunnen, maar wel een lange hals die een goede bovenlijn verder heeft. Met een sterke lendende partij. Correct geregeld kruis met goede lengte erin. Hard en droog beenwerk, ook goed gesteld. In stap, daar zien we veel activiteit, goede takt. Achterbeen sluit goed aan. In draf, daar zien we veel lichtvoetigheid, een goede kracht. Laat daarin ook een goede souplesse zien. Ook deze merrie voorlopig kroon. Dan nummer 107. Dat is een langgelijnde, royaal gebouwde merrie die een goede romprichting heeft. Een lange hals, correcte bovenlijn, wel een goede kruisligging. Het beenwerk is hard en droog, voldoende royale hoeven eronder en correct gesteld. De stap zal misschien iets ruimer kunnen, maar het is wel voldoende krachtig en toont ook een goede takt in de stap. In draf zien we veel buiging in het achterbeen, met een goede houding, met een voldoende gedragenheid. Ook deze merrie wordt vandaag voorlopig kroon verklaard. Dan voor ons nummer 108. Ook een merrie die een goede jeugdige opdruk heeft. Een merrie die goed in verhouding staat met een sprekend hoofd. Voldoende halslengte, goede bovenlijn. Wel een correcte kruisvorm. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. Ook goed gesteld. In de stap daar zien we een goede ruimte, goede takt. Ook hier zien we het achterbeen goed aansluiten. In draf zien we voldoende ruimte. Misschien iets hoog ritme, maar we zien wel een goede gedragenheid in de draf. Deze merrie wordt voorlopig kroon verklaard. Dan nummer 110. Ja, dat is een hele langgelijnde merrie die hoogbenig is. Dat heeft een goede sierlijke beleiding. Die staat ook heel goed in het rastype. Sprekend hoofd met een lange hals, correcte bovenlijn. Heeft een goed fundament, hard en droog beenwerk. Voorbestand zou misschien iets correcter kunnen. In stap daar mag hij misschien iets meer ruimer maken, maar in ontspanning wordt de ruimte steeds beter. En dan zien we ook een goede kracht en een goede takt. In de draf dan maakt ze een goede houding, voldoende gedragenheid in de draf. Een goede presentatie om ook voorlopig kroon te worden. Dan hebben we voor ons nummer 106. Voldoende evenredig gebouwd. Voldoende halslengte. Heeft ook een goede halsvorm. We hadden wel een correcte bovenlijn. Het kruis zouden we graag minder hellend zien. Verder wel voldoende kwaliteit heeft in het beenwerk. De stap is voldoende takmatig. We zouden vandaag toch graag zien dat ze wat meer ruimte in het voorbeen maakt. Wat meer kracht en buiging in het achterbeen toont. In de draf daar zien we wel een goede houding. Voldoende lichtvoetig en krachtig. Maar gezien de stap vandaag helaas geen voorlopig kroon. Nummer 104, het is een modern gebouwde merrie. Ook goed in verhouding, sprekend hoofd, correcte bovenlijn, goede kruisligging. Het achterbeen zouden we graag wat minder sabelbenig willen zien, wel voldoende kwaliteit. De stap is voldoende ruim, maar ook het achterbeen zou wat meer kunnen buigen, wat meer kracht kunnen hebben. In draf daar zien we een voldoende houding, wel een wat hoog ritme, zou iets meer souplesse kunnen tonen. Gezien de beweging vandaag geen voorlopig kroon. Dan nummer 105, dat is een grote ramige merrie. Zou voor het mooie iets opwaarts gebouwd kunnen zijn. Wel veel halslengte heeft, correcte bovenlijn. Het kruis mag minder hellend zijn. Beenwerk zou iets meer kwaliteit uit kunnen stralen. De stap is voldoende ruim. Dat zouden we graag toch zien dat hij wat taktvaster in de stap is. In draf zien we een goed voorbeengebruik. Zou wel iets meer in oprichting kunnen draven. Dus wel vandaag zouden we ook in de bewegingsvormen wat meer overtuiging kunnen hebben voor voorlopig kroon. Eigenaar, ook bij deze groep weer van harte gefeliciteerd. Het is de laatste groep. Ik denk dat we terug kunnen kijken op 5 kwaliteitsvolle groepen. En ik denk dat we prettig gekeurd hebben. En we kijken uit om de koppaarden morgen weer terug te zien in de kampioenskeuring. En wij wensen de eigenaren alvast heel veel succes voor morgen. En
het spreekt voor zich trouwens in deze groep. De 2 koppaarden gaan weer mee naar de kampioenskeuring morgen. Dankjewel allemaal. Dankjewel. Ook dankjewel aan de jury dat ze 5 prachtige rubrieken gekeurd zijn. Met denk ik hele mooie resultaten. Volgens mij hangen de linten aan de paarden. De prachtige lintendame heeft bijna de ring verlaten. En gaan we genieten van een ereronde. En gooien we er nog even een muziekje onder. En sluiten we deze keuring aan de hand af. Met deze geweldige mooie 3-jarige merries. Met 109 en 111 die zien wij morgen terug voor het kampioenschap 3-jarige merries. 107, 108 en 110. Ook voorlopig kroon geworden. En natuurlijk 106, 104 en 105. Bedankt voor de deelname. Prachtige eerste premie stermerries. En nog maar 3 jaar, dus er komen nog genoeg kansen. Dankjewel. We gaan een pauze houden tot 3 uur. En dan gaan we daarna beginnen aan het sportmatinee. We hebben even de tijd nodig om de baan in orde te brengen. Blijft u gezellig hier, het zonnetje schijnt. Loop even een van de stands.
Goedemiddag, dames en heren. Het is 3 uur en we staan op punt van starten met onze sportmatinee in het kader van de Centrale Merriekeuring 2024. Schitterende paarden vanmorgen aan de hand kunnen bewonderen qua exterieur, maar waarvoor fokken wij paarden? Omdat we ze willen gebruiken. En in dit geval gaan we van start in een programma wat een afwisseling zal bieden op het punt van dressuur, tuigen, show en wat dies meer zij. En ik zou zeggen, laat het maar lekker over u heen komen en probeer samen met ons daar heerlijk van te genieten. Het zonnetje erbij, fantastische omstandigheden, een schitterende grote piste. De jury, de heren Henk Prins en Fetse Schotanus, die staan al klaar voor de eerste selectieronde in het kader van de Friso Florian Bokaal. En dan gaat erbij om de hengsten en ruinen. En ik zou de eerste groep willen uitnodigen, want we rijden in 2 groepen. Maar de eerste groep is nu zo dadelijk aan de beurt. De nummers 25, 91, 307 en 314. Die kunnen hun entree hier komen maken. Friso die is al 11 jaar lang een vaste waarde in deze competitie. Florian is als laatste partner aangeschoven. De leverancier van paardenvoeder, sinds vorig jaar nieuw bij de club. Met een bijzonder nieuwe enthousiaste sponsor, Steven Ebbens. Die zelf ook regelmatig te vinden is op de wedstrijden. En we gaan eens kijken hoe die wedstrijd zich hier vandaag gaat ontwikkelen. 25 met aan de leidzuls Yildau Hart met Germ B. Ster Sport AAA van de hengst Nane uit de Rindertmoeder Fokker S. Hoismijnbroek in eigendom bij Hart van Veen in Boelenslaan met Yildau Hart. Kijk, dat is bewegen, dames en heren. 91 met Hendrik Eppinga, die hier bijna een thuiswedstrijd rijdt. Met Grutte Pier, een stersporthengst van Marcus. Fokker A.J. van Dam uit Tietjerk in eigendom bij de combinatie van Dam en Eppinga. Dan 307 met Suzanne Wind aan de leidzuls. Gerben R. Ster AAA van de hengst Jurre 495. Fokker L. Rijinga uit Sint-Anne-parochie in eigendom bij stoeterij Galloper in Berkel en Rodenrijs. Dan 314 Hunk van het Landzink met Jelle van der Weijden uit Jerkwert aan de leidzuls. En Hunk stamt af van de hengst Marcus 491 uit een Uldrikmoeder Fokker M.H. Lohman in Zwiggelte en in eigendom bij F. Hogeveen in Harlingen. Dat is de eerste groep in het kader van die Friso Florian Bokaal tuigen. We gaan een reguliere wedstrijd rijden. Na een aantal ronden zal de jury melden of en wie er voor de finale uitgenodigd worden. En het zou ook best kunnen dat we dat pas bekendmaken nadat de tweede groep dus ook binnen is geweest. Dus deelnemers houden er rekening mee dat u misschien ook op een gegeven moment gewoon vraagt over te gaan in stap en de baan te verlaten. Dat zou best kunnen. Nou, de eerste reacties vanaf de kant die waren in elk geval heel positief. Veel enthousiasme bij het zien van die Friese paarden die heerlijk bewegen door het hele lijf. Met veel show. En daarvoor zijn we toch bij elkaar. Als liefhebbers van de tuigpaardensport. De heren inspecteren natuurlijk uiteraard of alle aanspanningen correct zijn ingespannen. Of er geen sprake is van ongeoorloofde hulpmiddelen. En 2 dames en 2 heren binden de strijd met elkaar aan. En op aanwijzing van onze ringmeester Harm van der Meulen zijn ze aan de wedstrijd begonnen met voorop Germ B. met Yildau Hart. Dan Grutte Pier met Hendrik Eppinga, Gerben R. en Suzanne Wind. En last but not least, Hunk van het Landzink met Jelle van der Weijden.
Kijk en geniet, dames en heren. Hopelijk weer paarden waar wij in de toekomst ook op de nationale concours hippiek evenementen van zullen kunnen genieten. En geef elkaar vooral de ruimte, dames en heren rijders. De piste is groot, er is ruimte genoeg, zodat ieder optimaal de kans heeft om zijn paard te showen voor de jury. Veel kwaliteit in de baan, veel beweging, een mooi beeld over het algemeen. Dan gaan we zo dadelijk met Yildau Hart aan het hoofd van hand veranderen. En let op, een prachtig beeld toch. Die Friese paarden met veel oprichting, een mooi voorbeengebruik, deftig ook in het front. En hele krachtige ondertredende achterbenen. Dat willen we eigenlijk heel graag zien. En het gaat om een mooi totaalbeeld. Met niet al te veel snelheid, zodat dat paard ook de gelegenheid krijgt om op een gedragen manier zijn bewegingen optimaal te tonen en af te maken. Deelnemers, u mag allemaal overgaan in stap en de baan verlaten. En als dan straks de tweede groep die hierna, na een prijsuitreiking die hier dadelijk gaat plaatsvinden in het kader van de dressuur en die door mijn collega Dick Brummel verslagen gaat worden, krijgen we de opwachting van de volgende groep zo dadelijk hier achteraan. En dan krijgen we dan uiteindelijk verderop in het programma de finale, waarbij dus de beste paarden uit die twee groepen, hengsten en ruinen, terug worden uitgenodigd. Een prachtig begin van deze schitterende middag onder ideale omstandigheden. Mooi hingstenweer, zeggen ze dan in Friesland. Nou, daar sluiten wij ons uiteraard heel graag bij aan. En voor het volgende programma-onderdeel geef ik met alle genoegen het woord aan mijn collega Dick Brummel. Dankjewel Henk. Natuurlijk was het weer genieten van dit prachtige onderdeel tuigen. En nu gaan we weer over naar de dressuur. Friso Florian Bokaal, dressuur. Van de week natuurlijk woensdag al begonnen met de halve finales. Vanmorgen zijn ze gereden hier in de hal door de finale zijn gereden door de gastruiters. En hebben hun oordeel daarover gegeven. De score van de week met eigen ruiter telde voor 60%. De score vanmorgen van de gastruiter telde voor 40%. En dat wordt dan bij elkaar opgeteld. En daar zijn vanmorgen 3 combinaties gereden per rubriek. Merries, hengsten, ruinen. 4, 5 en 6 jaar. En we gaan nu eerst de 4-jarige merries en 4-jarige hengsten, ruinen in de baan krijgen. We willen graag bij de merries binnen hebben. Michi van der Sprong. Gefokt door Fleur van Kempen. En gereden door Fleur van Kempen. Die willen we graag in de baan. Daarna willen we Maxima van der Stormede, Sandra de Groot binnen hebben. En Madame S.W. Suzanne Wind willen we binnen hebben. Dat zijn de 3 merries. Dan willen we er graag 3 hengsten. We hebben de baan groot genoeg. Dus we laten de volgende 3 ook binnenkomen. Dat is 4-jarige hengsten Ruinen. Houd een beetje afstand. Murk 540. Mag binnenkomen. Gereden door Frank Aloos. Dan Oege van Arebehoeven. Gereden door Zoe Kluintjes. En Matteo van der Hanebos. Door Mette Maart Eppinga gereden. Dan hebben we de 3 hengsten en ruinen ook binnen. Dan geef ik zo het woord even aan Corrie Raven. Die heeft van de week de verrichtingen gezien. En zij zal even een klein woordje doen
waar zij naar kijken, hoe zij er naar kijken, hoe de beoordelingen waren. En dan daarna zal ik aankondigen wie 3, 2 en 1 zijn. Ik geef het woord aan Corrie. Dankjewel, Dick. Wij zien hier 6 paarden in de baan lopen, waar we meteen overtuigd zijn van heel veel kwaliteit. En we zo even de 4-jarige merries doornemen. Zo even een willekeurige volgorde. We hebben Maxima van de Stomede, voorgesteld door Sandra de Groot. Een merrie met heel veel kwaliteit in de benen. En wat gewoon heel opvallend is bij Sandra, ze worden altijd puur natuur voorgesteld. De merrie loopt ook op blote voeten. Dus wat je ziet, dat is het. Maar je ziet een merrie met veel houding, mooi sterk achterbeen, heel mooi in balans. Dus voor ons was dat finale waardig. Dan hebben we Mies Ei van de Sprong. Een merrie die opvalt met heel veel houding, heel lichtvoetig, ook heel sterk achterbeen erin. En weet gewoon heel mooi als 4-jarig al in balans te lopen. Een achterbeen wat heel mooi aansluit. En dat we ook zien galopperen, al heel mooi gesloten, gedragen galop. Wat toch voor een 4-jarige al heel knap is. Dan hebben we nog Madame SW, waar Suzanne Wind op zit. Even kijken waar de merrie loopt. Die is er nog niet, nee. Oh ja, Suzanne is erg druk, die zien we nog niet. Dan ga ik even door naar de Ruine Hingsten. Dan hebben we Matteo. Hey, Suzanne die komt even binnen. Ja, Suzanne is druk. We zien de merrie is nog een beetje afgeleid. Maar als we even kijken hoeveel power dat die merrie in de benen heeft. Heel veel techniek in de benen. Het draaft nu heel groot. Maar we zien ook, als Suzanne hem aan het werk heeft, en ze kan de merrie al heel goed sluiten. Heel goed terugkomen op het achterbeen. Dus kijk, daar sluit ze hem al wat meer. En dan zie je toch dat er direct een hele mooie veer in zit. En wat we voor dressuurpaard wel heel graag willen zien. Kijk, het is allemaal zo allemaal indrukwekkend genoeg dat het niet mooi losgelaten in de bovenlijn is. Maar dat wordt nu helemaal vergeven. Maar Suzanne laat wel zien waar de merrie in huis heeft. Matteo. Waar rijdt Matteo? Ze zijn allemaal zwart. Hè? Ja, hier voor ons. Kijk, of een paard met heel veel power, sterk achterbeen, heel stoer voorkomen. Komt ook heel mooi uit de schouder weg. Kijk, en belangrijk is dat hij gewoon goed opwaarts blijft. Dat is nog niet altijd constant, maar we zien wel gewoon een heel bruikbaar paard. Dan gaan we naar Oege met Zoe Kuintjes. Even kijken waar Zoe is. Ja. Even aandraven Zoe, want dat is wel het spektakel, hè. Kijk, we zien daar een hele stoer paard lopen. Met heel veel afdruk, veer erin. Draagt met heel veel kwaliteit. En als je misschien kan je ook nog even een stukje galop laten zien, Zoe. Want ook daarin, kijk, dan zien we meteen heel veel gedragenheid. Mooi bergop, goed vanuit de schoft omhoog. En als dat als 4-jarig paard al met zoveel techniek, zoveel balans aanbiedt, dan heb je in onze ogen een hele goeie. Dan hebben we Murk. Nog in de aanbieding? Murk, laat hem maar eens even zien. Komt hij aan. Zeer opvallend paard. Heel veel houding. Hè, maar je ziet een stuk kracht uitstralen. Heel veel tact. En Murk die valt dan ook op. Met dat hij heel veel schakelvermogen heeft. Misschien kan je volgende lange zijde even een verruiming laten zien. Zo, laat maar eens komen. Kom. Kijk, kom. Kijk, en dat doet hij goed. Maar dan laten we Murk ook nog even aangalopperen. En dan gaan we straks even naar de verruiming in de galop kijken. Maar dat is echt mega goed. Kijk, we zien direct in het aangalopperen, hè? Heel opwaarts, heel actief over de benen. Goed. Zo. Als je hem volgende lange zijde nog een keer een beetje extra aanzet,
Franka maakt heel veel ruimte, heel veel bodem. Springt heel goed van de vloer. Wij vinden dat ze 4-jarigen heel veel kwaliteit hebben. Maar niks voor de anderen onder te doen. We hebben hier gewoon 6 hele knappe paarden. En wat voor ons als jury, wij hebben vanuit het sportoogpunt gekeken. Dat we zeggen, hier lopen echt een aantal hele goede potentiële sportpaarden bij. Succes met het opleiden, dames, want ik zie ze later graag terug in de ring. Ik geef het woord weer aan Dirk voor de uitslag. Dankjewel Corrie voor de mooie en correcte uitleg. We gaan over naar de uitslag van de 4-jarige merries. En daar is geëindigd op de 3e plek. Madame SW met 80. Een score van 80. Dan gaan we naar nummer 2 bij de 4-jarige merries. En dan is natuurlijk ook meteen bekend wie nummer 1 is. Maar nummer 2 is Maxima van Stormede met 82 punten. En op 1 is geëindigd Mies van der Sprong met 83,6. Dat zijn de punten. Op 3 Madame SW met Suzanne Wind. Op 2 Maxima met Sandra de Groot. En op nummer 1 Fleur van Kempen. Dan gaan we de hengsten opstellen. We wachten nog even met de prijsuitreiking. We gaan eerst de hengsten opstellen. Dan hengsten ruinen. Op de 3e plaats is geëindigd bij de hengsten Matteo van der Hanebos. Met 81 punten. Gereden door Mette-Marit Eppinga. Op de 2e plek Oege van de Arebehoeve. Gereden door Zoe Kuintjes met 86 punten. En dan gaan we naar nummer 1, Murk 540. Gereden door Frank Loos met 91 punten. Ook jullie mogen opstellen. En als dat allemaal een beetje lukt, dan houden we de merries en de hengsten een klein stukje uit elkaar. Dan stellen we mooi op. Hoeft niet boven. We mogen dan ook wel iets de baan meer gebruiken, dat we de hengsten en de ruinen wat links houden en de merries wat rechts houden. De prijsuitreiking wordt gedaan door Rianne de Jong, Struis van de Tweespan Ruitersport en Steven Ebbens van Florian Horsefood, als ik het goed heb. De fokkers willen we ook graag bij de nummer 1. Van de nummer 1 bij de rubrieken willen we ook graag de fokkers bij het paard. Ook u krijgt een leuke prijs. Dus de fokkers van de nummers 1. Dus dat is Fleur van Kempen bij de merries. En bij de hengsten en ruinen is dat ook Fleur van Kempen. Dus dat maakt het dan weer iets eenvoudiger. Oh. Dus bij beiden, alleen bij de een staat Fleur van Kempen en Elle van Kempen als ik het goed heb. En bij de andere staat alleen Fleur van Kempen. Maar ik hoop dat ze geen ruzie maken om de prijzen. Het zal helemaal goed komen, denk ik. Van harte gefeliciteerd. En Corrie vroeg mij nog even, wil je me de microfoon nog even geven? En dat ga ik natuurlijk doen. Ik wil toch nog graag even een woordje zeggen over de Friso-Florian competitie. We zien hier gewoon 6 prachtige paarden, echt geweldenaars. Er gaat eerst een voorselectie aan af wie er in de halve finale komt. En ik kan u wel vertellen, het is een hele mooie route die de Amazones en ruiters met een paard doormaken. Want we hebben zeg maar in de voorselecties paarden gehad waarvan je zegt, ja, nog wel een beetje groen en nog niet helemaal bevestigd. En dat ze moeten een 65 score hebben om door te mogen naar de halve finale.
En dat ze daarmee dan net met de hakken over de sloot komen. Maar tijdens de selectiewedstrijden geven wij zeg maar wel tips mee van waaraan te werken. En dan kunnen ook nog worden de ruiters een les aangeboden voor de halve finalisten. En daaruit komen altijd verrassingen weg van paarden waarvan je zegt, ja, er zit wel kwaliteit in, maar het is er nog niet. En nu hebben ze toch die hele traject afgelegd. En nu zien we in beide groepen, zowel bij de merries als bij de hengsten, paarden staan die in de voorselectie niet hoog hebben gescoord, maar die we het voordeel van de twijfel hebben gegeven. En die hebben dan toch de route afgelegd en staan hier maar zo in de finale. Dat maar zo is niet meer zo, daar hebben de Amazones heel hard voor gewerkt. Maar die hebben ook werkelijk iets mee gedaan met de tips en de lessen die ze hebben gekregen. Dus ik wil wel zeggen, het is geen competitie wat puur voor de profs is gemaakt en wat je meteen met het beste paard bovenaan moet staan. Maar als je gewoon je paard heel netjes opleidt, en dat vind ik echt wel Fries eigen, dat je heel snel het kan omzetten naar geweldige resultaten. En dat je als combinatie heel goed kan groeien in een aantal weken tijd. Dus ik wil wel deelnemers voor volgend jaar aanmoedigen. Als je denkt, ik heb een goeie, doe mee. En denk niet, het is alleen maar voor profs. Want het is echt heel breed uitgemeten. En er zijn echt voor iedereen mogelijkheden. Dankjewel Corrie voor de correcte uitleg. En wat Corrie al zegt, het is een heel traject, maar ook een heel leuk traject. Er wordt veel aandacht aan besteed door ook de sponsors die dat mogelijk maken natuurlijk, Friso en Florian. Maar ook dank aan onze gastruiters, Mark van Leeuwen en Chris Espkamp. Want die hebben vanmorgen deze paarden, en ik hoorde net tijdens de pauze, dat ze best wel onder de indruk waren hoe deze Friezen onder het zadel liepen. Dus ook dank aan onze gastruiters en ik denk dat die ook wel een applausje verdienen. Je mag hem wel even neerzetten, Suzanne. Grapje hoor. Super. Volgens mij zijn de prijzen uitgereikt door Friso, het tweespan en Florian. En de linten zitten bijna op de paarden. En dan gaan we natuurlijk zo genieten van een geweldige mooie eerronde. Maar we wachten even nog op het fotomomentje. Ingrid en Johanna zetten de paarden nog even mooi op de foto. En dan gaan we zo genieten van een geweldige mooie eerronde met wat muziek eronder. Niet te gek. Het zijn nog maar 4-jarige paarden. Ze moeten nog wennen aan alles, dus we gaan niet te gek doen. Maar we gaan zeker een gepast applaus geven. En we gaan even genieten van deze prachtige zwarte parels onder het zadel. Een heel traject geweest afgelopen zomer. Afgelopen woensdag de halve finale gedaan. Vanmorgen zijn de finales gereden. En dit is uiteindelijk het eindresultaat waar we denk ik als KFPS zeer trots op mogen zijn. Dat we zulke mooie paarden inmiddels onder het zadel hebben lopen. Iedereen zit volgens mij weer in het zadel. De lintendames, de prachtige lintendames, gaan de baan verlaten. Iedereen zoekt zijn plekje weer op. En dan gaan we genieten van een hele mooie eerronde, denk ik. Ik neem aan dat we klaar zijn met de foto's. En kunnen we door met het middagprogramma. Pieter, wat mij betreft mag jij het overnemen als ringmeester. En gooien we een mooi muziekje onder deze kampioenen. Niet te gek, niet te hard. Laten we het netjes en mooi afsluiten, dat we geen ongelukken krijgen. Daar gaan we. En u mag zeker een applaus geven. En geniet nog even van deze prachtige paarden. 6 paarden die vanmorgen de finale hebben gelopen.
En een rubriek die gesponsord wordt natuurlijk door Friso het tweespan en Florian. Friso, het tweespan inmiddels al 11 jaar verbonden volgens mij aan dit prachtige onderdeel. En Florian, vorig jaar nieuw bijgekomen. En natuurlijk zijn we enorm blij. En daar gaan ze. Geef ze een applaus. Dankjewel, iedereen. En dan geef ik het woord weer aan Henk Dijkstra voor het volgende onderdeel. Dankjewel, Dick. Prachtig, die ereronde vooral ook. En dan zie je paarden lopen waarvan je denkt, hé, die zou ik ook wel eens in tuig willen zien. Dus een uitnodiging wat mij betreft om ze ook een keer aangespannen te presenteren. Want er lopen beslist ook dressuurpaarden tussen die heel veel beweging van die tuigtypische beweging in huis hebben. Dat was echt om van te smullen. Goed, we gaan naar de tweede groep, hengsten en ruinen. In het kader van diezelfde sportcompetitie. Friso en Florian Bokaal voor de jonge Friese tuigpaarden met tuigaanleg uiteraard. De tweede groep. De nummers 202, 174, 94 en 34. En u mag wat ons betreft gerust binnenkomen. De jury staat klaar. Met 202 aan de wagen. Koendert van de Boetemare met Iris Sietsma. Die is van Nane 492 uit een beertmoeder Fokker S. Veenstra in Ureterp in eigendom bij Duco en Laurie Sietsma in Tulare in Californië. 174. Leo R.H. En die is van de hengst Marcus 491 uit een Jaspermoeder Fokker-eigenaar T.S. Hettinga in Virtgem gereden door Ria Hettinga, dan 94. Mart van de Noestenhoeve met Pieter Okkema. En Mart die stamt af van Rommert 498 uit een Jissemoeder, zoals gezegd Fokker-eigenaar Pieter Okkema in Witmarsum. En last but not least 34 Onne van het Hermalen. Een sterhengst van Nane 492 uit een Fabermoeder in eigendom bij A. Okkema in Britswert, gereden door Jelte Hoekstra. Daarmee is het deelnemersveld wederom compleet. En of het nou toeval is of niet, net als in de eerste groep ook hier, 2 dames en 2 heren die de strijd gaan aanbinden zo dadelijk in die eerste selectie en horen na afloop welke van die 8 combinaties totaal straks later op in het programma vanmiddag dus terugkomt voor de absolute finale, waarin bekend wordt wie deze editie van 2024 op zijn naam heeft geschreven. Aantrekkelijke prijzenpot voor de winnaar €250, dan voor de tweede geplaatste 150 en voor het brons €100 en ook hier geldt voor de fokker van de eerste geplaatste, de winnaar dus, ook een fokkerspremie van €150. Goed, de heren Schotanus en Prins hebben hun inspectieronde zo goed als weer volbracht. En dan gaan we ons opmaken voor de tweede groep. En als onze ringmeester Harm van der Meulen zijn hoed heft, dan is dat voor de deelnemers het zijn om de paarden in beweging te zetten. Voorop dus Iris Sietsma, Koendert van de Boetemare, 174 Ria Hettinga met Leo R.
Mart van den Oesterhoeve, uiteraard met Pieter Hokkema. En tenslotte Onne van het Hermalen met Jelte Hoekstra. En dan kunnen we eens even een indruk krijgen van de kwaliteit in deze groep. Is hij net zo goed als in de eerste groep? Of is hij zelfs beter? We gaan het straks horen van de jury. En ook hier geldt natuurlijk, geef elkaar de ruimte om je kandidaat winnaar voor de Friso Florian Bokaal optimaal aan de jury te tonen. Een prachtige bodem geeft paarden alle gelegenheid om hun talenten ten volle tentoon te spreiden. Hele mooie tuigtypische bewegingen toch ook over het algemeen. De paarden deftig in het front. Een mooie grijpende voorbenen met veel knieactie. En we willen natuurlijk ook een sterk ondertredend achterbeen zien. Ze zijn intussen natuurlijk aan het handveranderen geslagen op aanwijzing van onze ringmeester. En dat betekent dat de strijd zich zo langzamerhand in de eindfase begeeft. Goed, dames en heren. De jury heeft ze bekeken en u wordt bedankt. U mag overgaan in stap. En dan hoort u straks welke paarden zijn uitgenodigd voor de finale. En die finale van de hengsten dan wel ruinen, die zal ongeveer om 20 minuten voor 5 plaats gaan vinden. Dus houdt u daar rekening mee dat de deelnemers aan die finale, die u straks van mij doorkrijgt, hier terug worden verwacht om plusminus 20 voor 5. Dan heb ik voor u alvast, en ook voor de mensen die nog hier achter mij rijden, de deelnemers aan de finale. Luistert u maar even mee en let op. Straks dus om plusminus 20 minuten voor 5 verwachten wij terug voor de finale. 25, 34, 91, 202 en 314. Ik herhaal. 25. 34, 91, 202 en 314. Dat zijn de finalisten hengsten en ruinen Friso Florian Bokaal. 20 minuten voor 5. Tot straks. En nu het woord aan collega Dick Brummel. Dan gaan we weer door met het volgende onderdeel en daarbij wil ik graag Corrie Raven weer even in de baan hebben. Corrie, zoals we misschien de meesten wel weten, jurieert ook de IBOBs. En vaak komt er uit het veld nog wel eens de vraag van, hey, wat willen we nou zien met een IBOB? Hoe werkt dat? Hoe moeten ze gereden worden? Waar moet een paard aan voldoen om een goede IBOB te rijden? Daarbij geef ik zo het woord aan Corrie, want die kan dat perfect uitleggen. We willen zo ook 2 combinaties in de baan hebben, waarbij Corrie dat kan overbrengen op deze combinaties. Wat ze willen zien, wat zij wil zien, wat zij graag ziet. Deze clinic is aangeboden door
Friso zadels. En we krijgen zo 2 combinaties in de baan. En die komen inmiddels de baan binnenstappen. 2 combinaties onder het zadel. En daarbij geef ik het woord aan Corrie. En Corrie zal in het kort gaan uitleggen wat zij graag zien in een IBOP-proef. Goedemiddag, wij willen even een korte clinic geven over het rijden van een IBOP-proef. Het is wat zoeken wij, wat willen we graag zien. Daarbij ook een stukje uitleg, even vertalen naar de mensen, waar wordt er op gelet en wat is er voor de eigenaren ook belangrijk om een stukje naar zichzelf te kijken. Wij zien hiervoor de tent Hermina rijden. Stoerpaard, we zien veel afdruk. Kijk, en wat wij gewoon graag willen is wel dat wij een paard zien met goed techniek in de benen. We zeggen wel, het is een aanlegtest, maar het moet toch wel aan bepaalde eisen voldoen. En daarbij is ook een stukje bewerkbaarheid, hoort daarbij. Kijk, nu zien we gewoon dat hij gespannen is, vrij logisch even zo op een groot terrein. Laten we even rijden. We zien hier ook Helene de Haas rijden. En een heel ander typeje. Heel gemakkelijk over de benen, maar we zien in deze 2 paarden al lichamelijk 2 totaal verschillende paarden. Hè? Daar waar die van Helene iets korter, iets gedrongener is, zien we dat die van Hermine veel meer lengte in het lichaam heeft. En nu ben ik geen exterieurjury, dus daar heb ik niet mee te stellen. Maar het is wel de functionaliteit van het lichaam wat daar meewerkt. En als we dan naar die van Helene kijken, als hij kort is en hij wordt dan ook nog iets kort in de hals voorgesteld, dan heb je gewoon minste rek in het lichaam. En dat is gewoon heel belangrijk. Want soms kan het tempo net iets aan de hoge kant liggen, Helene. Als jij iets rustiger gaat draven, zo, kijk, nu kan het paard al veel meer zijn passen afmaken. En dan zal ik in de training van, als we kijken naar de hoek tussen de onderkaak en de onderhals, die is eigenlijk heel klein. En daaruit kunnen wij heel vaak zeggen, jongens, dat paard loopt wat kort in de hals. Nu zijn er ook Friezen die een heel kort nekje hebben. Maar hier kan wel wat meer lengte in komen. En dan zullen we ook in die lengte zien, daar gaan we ook in de beweging weer terugzien. Dus Helene, wij willen hier iets meer rek in krijgen. Nu laten we even het proefgebeuren los. Het is even een klein stukje training, dat jij eens probeert. Stel hem een fractie lager in. Probeer of hij zo een beetje je hand op wil zoeken. Niet te dicht bij de tent langs, want dat is allemaal nog spannend genoeg. Maar hij moet zich loslaten in de bovenlijn en hij moet ook weten dat hij die bovenlijn moet gaan oprekken. Kijk, en dan is het belangrijk dat je voldoende vanuit het been blijft aanvullen, dat hij heel goed vanuit de achterhand. Kijk, en nu wil hij op zich wel wat zakken, maar hij blijft mij te veel in de krul lopen. En daarmee rekt hij zich niet op. Zo. Juist, kijk, en nu is het belangrijk, hou hem wel aan het been. Kijk, en je probeert dit, je doet dit, maar niet oneindig blijven doen. Want anders denkt hij van, nou jongens, dit is lekker gemakkelijk de kost verdienen. Nu zal ik hem gewoon weer een stukje aanspannen. Jij probeert weer het achterbeen er zo bij te rijden dat het nek het hoogste punt wordt. Zo. Kijk, en dan laat je hem daar weer een stukje aan werken. Maar zorgen dat hij vanuit het achterbeen in jouw hand gaat drukken, dat jij met verbinding die hals meer op lengte kan krijgen. Kijk, en als we dan naar het paard van Hermina kijken, dat paard is veel langer gelijnd. En als we die langer zullen laten, Hermina mag je straks hier wel eens even een keer ergens doen dat je zegt ik laat hem inzakken. En gewoon zo even rustig draven. Maar dat is niet gezegd dat het paard daar dan meteen beter van wordt. Want het moet in verbinding blijven en met een langer middenlijf
is het wel belangrijk dat het achterbeen heel goed blijft aansluiten. Nu is dit paard wel zo sterk dat hij behoorlijk blijft aansluiten, hoor. Maar als we heel kritisch zijn, dan zien we hem toch iets de hak naar het staart toe trekken. En dus willen we nog wel. Kijk, dat is vooral nu is er wel meer te zien. Als Harmina een beetje meer in zijn eigen laat lopen, een beetje uit elkaar laat lopen, dan is het te zien dat het achterbeen iets meer achter de massa komt dan dat hij eronder komt. Kijk, en dat is totaal het verschil in type. Die van Harmina zal ik niet te lang laten. Van, als jij zo'n beetje gaat schakelen, Harmina. Zo. Kijk, je zet hem terug om hem goed op dat achterbeen te krijgen. En van daaruit probeer jij hem weer groter te laten draven. En dat je dat achterbeen er zo mooi bij houdt. En dan zien we, wat ik net even uitlegde bij die van Helene, dat we kijken van hoeveel ruimte er zit er tussen de onderkaak en de onderhals. Dan heeft die van Harmien, die heeft hem dan, kan hem dan net iets meer openen. Kijk, je doet het, nu loopt hij heel stoer op het achterbeen, alleen zo kan je geen proef rijden. Dus nu rij je weer iets naar voren, juist. Kijk, en nu zien we dat die hoek tussen kaak en onderhals openen wordt. En dat is een stukje wat voor ons gewoon heel belangrijk is. Dat we zeggen, van daar krijgen we een stukje lengte en dan loopt dat paard ook heel goed vanuit het achterbeen naar de hand toe. We laten beide paarden zo direct ook eens even een galopje maken. Gaan we eens even kijken hoe de manieren van het galopperen zijn. Kijk, Harmina galoppeert hier aan en dan zien we meteen opspringen. En het paard denkt in feite zelf al heel veel terug. Dus Harmina zorgt dat je hem net voldoende naar de hand toe blijft galopperen. Dat die galopsprong heel goed blijft rollen. Kijk, nu maakt hij wat meer ruimte. Is dat voor jouw gevoel tegenstrijdig? Ja, het paard biedt dat aan. Alleen moet je voorzichtig zijn met dat talent op dit moment. Dat zijn talent niet tegen hem gaat werken. Want anders krijg je zo'n paard wat zo vierkant galoppeert. En wij willen gewoon heel graag dat die galop heel mooi blijft rollen. Om hem sterker te maken, schakel je af en toe een keer een paar sprongen terug. En zeg, kom maar terug. Kijk, en dan schakel. Maar je blijft voelen, waar is de grens? Van hij mag niet afbreken in zijn galop. En dit is echt het maximale. En van nu begint hij hoog in het kruis en dan wordt het net zo'n kikker die begint te springen. Dat moeten we niet hebben. Juist, dus heel gedoseerd terugschakelen. En dat het achterbeen onderschuift zonder dat hij begint te stuiteren. Dit is kracht. En dan vraag je iets minder, maar iets minder is meer. Kijk, en dan zien we dat die van Helene, die heeft gewoon nog iets meer tempo nodig om zo heel netjes te galopperen. En het is op zich helemaal geen verkeerde galop, hoor, want ze hebben hem gewoon heel netjes in balans. Maar we gaan toch kijken, Helene, of we die galop nog iets meer op het achterbeen kunnen krijgen. Ik stel voor, Helene, om daarvoor terug te schakelen naar de draf. Kijk, en dan kijken wij in de proef al, hoe loopt hij die overgang? Blijft hij op het achterbeen? Hij blijft op het achterbeen, wordt wel wat strak in zijn lichaam. Maar nu wil ik na die galop de aanleuning iets open hebben. Dus activiteit zonder sneller te gaan. Een klein beetje power erbij. Dat. Kijk, één hand voor. Oh. Kijk, en nu klein. Enthousiast. Ga dit een paar keer herhalen. Weet je merkt ook, hier zit een stukje spanning bij hem. En ik moet ook even eerlijk zeggen, ik was even het aangalopperen vergeten, want ik werd verleid door die mooie draf. Want het is altijd, na een galop kun je altijd de draf verbeteren. Kijk, maar jullie zien allemaal als toeschouwers, het paard van Helene heeft moeite om gesloten, rustig aan te galopperen. En dat gaat dan altijd nog een beetje ten koste van. En is dit een stukje gebrek aan kracht? Is dat de spanning waar het hier vanmiddag oproept? Daar ga ik niet over oordelen. Maar het is wel wat wij constateren.
En zulke dingen constateren wij ook in een IBOP-proef. Helene, rij maar even terug naar de draf hoor. En dan mag je zo direct even rustig stappen. Hermina ook even stappen, even een rondje lang laten. Kijk, en nu kom ik gewoon aan een heel moeilijk punt. Helene die zegt, ja hallo, mijn paard kan hartstikke goed galopperen, dat zie je toch? Het is nu wel een beetje onstuimig, maar je ziet gewoon dat hij wel kwaliteit heeft. Maar zij weet hoeveel kwaliteit het paard thuis heeft en dat weten wij niet. Wij zien dit moment. En als ik op dit moment een cijfer moet koppelen aan die galop, dan zeg ik, Helene, jouw paard, die galoppeert nog niet zo fantastisch, want die heeft nog te veel snelheid nodig. Terwijl dat Helene weet, ja, het is een aanlegtest, ik rijd nu geen proefje. Mijn paard kan gewoon goed galopperen en dat komt wel goed. Maar daar kunnen wij dan als verrichtingsjury geen boodschap aan verlenen. Wij jureren in het moment wat wij zien en we weten niet hoe het paard thuis is. Dus laten we even lekker ontspannen, we pakken ze zo weer op. Hoor. Dus en dat is een beetje, waarom rijden we IBOP? Rijden we IBOP puur voor de triple A-score? Dan leg je de lat super hoog. En als je een heel goed paard hebt, dan mag je die lat hoog leggen. Maar blijf wel kritisch van hoe loopt het paard in het moment dat wij moeten beoordelen. Want wij hebben het paard verder nooit gezien. Hè? Kijk, ze mogen hier vandaag kampioen aan de hand worden, maar dat is aan de hand en niet onder het zadel. Dus komt het paard bij ons in de IBOP, dan is dat geen garantie dat hij succes gehad heeft aan de hand, dat hij het succes ook onder het zadel zal hebben. En dus daar kunnen wij dan niks mee. Maar we hebben die triple A, die we eigenlijk allemaal graag willen hebben. We moeten ook omdenken, niet alle paarden zijn triple A-paarden. En natuurlijk vindt iedere eigenaar zijn eigen paard thuis de kampioen. En dat ze allemaal dat mogen behalen en dat ze het waard zijn. Maar dat is ook een beetje realistisch blijven van hoe goed of het paard is. En als ik nu gewoon even het voorbeeld van Helene, hoe we nu galoppeert, dat ik zeg, ja, dat is voor nu niet goed genoeg. Dan zeg ik, train hem rustig door. Zorg dat we die galop iets meer terugkrijgen. En dan kan hij het wel halen. En daar moeten jullie, of de eigenaars van de paarden, ook heel goed om denken. Zeker als je je paard bij een profruiter neerzet, zoals deze 2 Amazones. Laat de Amazones aan het woord of ze denken dat ze het halen of niet halen. Kijk, als ze zeggen van ja, ik zet mijn paard even maand bij Hermine of bij Helene neer en dan gaan we IBOP en dan haalt hij een hoge score. Zij kunnen natuurlijk ook niet toveren, hè? Als wij ondertussen zo even naar het stappen kijken. Het paard van Hermine die stapt goed, zal ook nog, ja, ik zeg dan soms, ze kunnen even een diepe zucht laten. Dat ze zich nog een stukje loslaten, heel mooi maximaal. Kijk, en dan gaat hij heel mooi schrijden. Dat hij heel goed over de rug paard laat echt kwalitatief een hele goede stap zien. Dat zal heel mooi uitleggen, even concentratie houden. Kijk, en die van jou, Helene, die heeft het ook nodig om het stukje te rekken. En dan merk je gewoon, kijk, een paard heeft ook actieve stap, actieve achterbeen. Dus we zien allemaal positieve dingen. Voor een hoger cijfer moet hij nog net iets meer willen ontspannen en nog iets meer rek willen maken in zijn lichaam. Dus dat rek maken blijft een belangrijk punt. Dames, wij pakken ze even weer op. En we werken nog zo even weer naar de draf en een stukje galop. En graag ook even wat overgangen meenemen. Kijk, want dat zijn ook dingen die heel goed tellen. Hè? Van, we hebben met de IBOP een schakelvermogen die we moeten beoordelen. Dus dan kijken we ook al hoe je draaft aan, hoe pakt het paard het achterbeen op. Treedt hij direct vanuit het achterbeen door of maakt hij zich eerst een half meter langer en draaft dan aan. En het galopperen, kijk, als wij zien dat een paard heel gesloten aan galoppeert, dan kan je er 9 van de 10 keer van op aan dat het paard gewoon heel goed kan galopperen.
Kijk, en zorgen Hermina dat die overgangen ook heel mooi over de rug. Want dat zijn nog net momentjes dat hij zich er iets uit wil drukken. Kijk, en nu is het natuurlijk even vrij lang gestapt, dus ze moeten even weer bij de les zijn. Nu die stap actief. Ja, kijk, dat zien we graag. Zo'n paard, hij neemt zich op, dat achterbeen is er meteen. Hij staat meteen aan. Die van Helene staat ook weer aan. Maar we zien gewoon even het verschil tussen die twee paarden. Die van Helene, die denkt heel enthousiast voorwaarts. Die willen we nog iets laten winnen in de gedragenheid. Maar daar komen we ook weer tegen. En als nood zullen we meegeven, iets meer op het achterbeen, iets meer gedragen. Dan valt hij ook zo in de draf. Kijk, maar je mag dat drafje er ook zo achteraan rijden, Helene, hoor. Kijk, want dat vind ik wel van het Friese paard. Het Friese paard laat zich over het algemeen heel goed scholen. Dat is verbazingwekkend hoe snel dat daar de resultaten mee komen. Kijk, en even terug en dan direct weer luchtig in de hand, Helene. Goed, juist. Mooi. Kijk, en weer een keer een pasje terug. Want het is iedere keer even terugschakelen, even naar dat achterbeen. Meteen weer luchtig in de hand. Kijk, en in dat terugrijden is belangrijk dat het achterbeen blijft aanvullen. Nu even tijd nemen, want jij sluit hem terug, jij geeft been, maar dan kan hij dat net niet in zijn lichaam verwerken. Oh, even wachten. Kijk, dat hij er ook wat mee kan doen. En dan rij je weer naar voren. En dan hou je dat zo heel mooi gedoseerd. Rij iets bij. Juist. Kijk, en dat van daaruit steeds dat stukje meer rek komt. Kijk, en dan zien we die van Hermina, die is net al sterker. En het achterbeen kan zich meer dragen. Maar belangrijk dat we daar een stukje losgelatenheid houden. Kijk, van ook als jij dan naar de stap toe rijdt, hij zet zich eerst even vast in de bovenlijn. En dat zijn allemaal dingetjes die we meenemen. Kijk, laten we wel zijn, we hebben hier 2 knappe paarden in de baan, heel knap. Maar we willen allemaal voor die hoogste scoren, dus dan moeten we ook echt op de details gaan leggen. Dus dat heeft gewoon in de overgangen, willen we een stukje ruggebruik, willen we een stukje gemak houden. Zo. En dan draai je hem weer aan. Juist. Precies. Kijk, en dan krijg je ook een stukje harmonie en dan ziet het er ook heel vanzelfsprekend uit. Kijk, en het zijn gewoon 2 paarden die goed trit in de benen hebben, heel attent, heel werkwillig zijn. Maar waar de een iets meer moet rekken, is voor de ander juist belangrijk. Niet veel terugdenken en dat hij het achterbeen wel meteen heel goed doorgeeft. Helene, we gaan nog een keer een galopje doen. Maar probeer voor jouw gevoel zo klein mogelijk aan te galopperen. Dat hij moet leren dat geslotene mee te nemen. Rechts, zo, en nu klein. Kijk, dit. Heel goed. En dan zal hij dat nog niet lang volhouden. Maar pik dit zo kleine stukjes op. Heel goed buitenbeen bijhouden, want nu maak je het moeilijker. En dan wil je het buitenachterbeen ernaast zetten. Hè? Dan denkt hij, ja, maar hoela. Zoveel druk op mijn achterhand, dat ben ik nog niet gewend. Zo. Kijk, maar dan rij je hem ook weer terug naar de draf. Maar dan zorg je ook dat die overgang naar de draf van jou is. Juist, in ontspannen in de hand. En dan een beetje been. Juist. Kijk, dan slingert dat achterbeen mooi door. Ik zal op deze manier met het paard gaan trainen. Hè? Hoe is dat voor jouw gevoel, Helene? Kan jij daar een beetje mee leven? Ja, als jouw gevoel anders is dan wat ik zeg, mag je mij toespreken, hoor. Ja. Nee. Daar zit tijd in. En het is gewoon, en dat is ook voor de toeschouwers en de mensen die een paard naar de IBOB willen brengen. Het exterieur van het paard kan
iets in je nadeel zijn en het kan in je voordeel zijn. Kijk, die van Helene, het is een korter gelijnd paard. Dus die heeft moeite om meer lengte te maken. Die van Hermina, die heeft juist heel veel lengte. Dus lengte in de paard, daar hoef jij niet bang voor te zijn. Maar die heeft zoveel power, dat soms zijn power nog een beetje in de weg zit. Kijk daar ook, hè. Weet je, dan gaat hij zo zitten. En dan denk je, ja, maar hoe moet dat nou? Ja, gooi maar even mijn achterhand omhoog. En dan weet hij zelf niet waar hij ermee naartoe moet. Kijk, wel heel knap dat je het al zo kan oplossen, hoor. Kijk, kom. Kijk, belangrijk, Hermina, je galopsprong moet blijven rollen. Zo. Kijk, en dan gerust ermee spelen om een paar keer iets meer terug te zetten. Iets meer terug. Maar heel goed het gevoel houden van, ook al rijden naar die verzameling toe, de galopsprong blijft ook dan rollen. Dat, goed. Veel kwaliteit. Dames, wij gaan het zo rustig afwerken. Als jullie nog vanuit jullie aan- of opmerkingen hebben, hoor ik het graag. Wat ik graag nog even wil zeggen, we hebben het nu wel net over die triple-A-score gehad, maar we rijden natuurlijk om meer redenen IBOP. Hè? Als jullie een rijpaard hebben wat heel fijn onder het zadel is en wat onder het zadel fijn kan stappen en draven, doe hem bijvoorbeeld eerst een IBOP, dan haal je een 6,7 gemiddeld, dan kan je dat meehelpen voor het sterpredicaat. En is een paard wat onder het zadel heel goed stapt, dan neem je je cijfers mee naar je keuring aan de hand. He? En dan hebben we nog, als we 73 punten hebben we dus een A-score. En scoor je 75 punten, dan ben je wel bezig voor het prestatieschap voor de moeder, hè? Voor de merrie. Dus ook dat levert iets op. Dus niet blind staren op de triple-A. Er zijn veel meer redenen om IBOP te laten rijden. En ook realistisch zijn naar je eigen product. Het zijn niet allemaal triple-A paarden. Succes allemaal. Dankjewel. Een applaus voor Corrie Raven. En zij gaat even plaatsnemen naast de twee combinaties van Helene de Haas en Hermina Holverda. Jullie krijgen een bloemetje. En deze clinic werd aangeboden door Friso Zadels. We willen dus graag eigenlijk even Siberen Minkema naar het midden hebben. Hij hangt daar wel mooi over het hek heen, maar hij kan ook wel even naar het midden komen. Een mooie bekomstigheid is ook dat inmiddels het tweespan 30 jaar bestaat. Dat is natuurlijk al een hele prestatie. En ja, Siberen natuurlijk een Friese paardenman in hart en nieren. En daarom sponsort hij denk ik ook deze rubriek, waar we natuurlijk al 11 jaar lang heel blij mee zijn. Siberen, je mag even in het midden komen. Ik weet dat je een man bent dat je daar liever niet staat, maar je mag samen naast Corrie gaan staan. Corrie, dank voor de clinic en voor het jureren de afgelopen week. En natuurlijk Siberen bedankt voor de sponsoring van deze rubriek. Dat verdient zeker een bloemetje. Dames, bedankt voor de medewerking onder het zadel, Helene en Hermina. Een geweldige presentatie. Dankjewel. We gaan genieten van jullie mooie ereronde. En zeker een applaus voor Corrie, Siberen en voor de dames op het paard. En we hopen natuurlijk dat we nog jaren kunnen genieten van deze rubriek. Friso Florian Bokaal. Dankjewel Siberen. Dankjewel Corrie. En dames, de baan is even voor jullie voor een prachtige ereronde.
Armina en Helene, ontzettend bedankt voor de medewerking. En natuurlijk sponsor Friso Zadels, bedankt. En Corrie, bedankt voor de geweldige uitleg. Hoe wij een IBO graag zien. En dan geef ik het woord weer aan Henk Dijkstra voor het volgende onderdeel. Dankjewel, Dick. Heel nuttig en ook leerzaam om dat mee te maken. Grandioos dat we dat op deze middag in het kader van het sportmatinee allemaal mee mogen maken. We gaan naar het volgende onderdeel en dat betreft ook meteen een finale. Natuurlijk ook weer in het kader van de Friso Florian bokaal voor jonge Friese paarden met aanleg voor de duigsport. De juryleden Vetsen Schotanus en Henk Prins die hebben hun plek alweer ingenomen. We hebben 3 deelnemers in het kader van de merries. Als eerste zo dadelijk 192 met Simone Jongbloed en zij rijdt Hieke van Bokkum. En die is van de hengst IJzer 489 uit een torbenmoeder uit de fokkerij van oud-inspecteur Bouke de Boer. In eigendom bij HC Kabel van Riel in Hello en zoals gezegd aan de teugels Simone Jongbloed. Vervolgens 307 Jeltsje van de Egberdina-hoeve. Zij is van de hengst Tierde 501 uit een Tjarda moeder. Fokker J.E.N.S. Bouwman Wind in Nijenveen, gereden door de eigenaar Suzanne Wind uit Nijenveen. En tenslotte Nilena van de Tipsterwei, stamt af van de hengst Teun 505 uit een Aan 416 moeder Fokker T. Dijkstra in E. Eigendom familie Hoeksma in Ureterp en aan de leidsels Lucas Hoeksma. De inzet, de winst van de finale 2024. Jonge Friese paarden met tuigaanleg. De merries in dit geval. En het gaat uiteraard weer om hetzelfde principe. De winnaar ontvangt €250, alsmede de fokker €150. De tweede geplaatste €150 en de derde geplaatste €100. Dat is heel kort door de bocht de gang van zaken in deze finale. En dan gaan we genieten hopelijk van Friese paarden, in dit geval merries, met tuigaanleg. En dan hopen we natuurlijk dat er paarden tussen lopen die wij op termijn ook weer op bijvoorbeeld Buitenpost, Garijp, Norg, Opmeer of whatever ook, in Bennekom bijvoorbeeld, tegen zullen komen in de sport. Want we fokken natuurlijk paarden voor behoud van ons ras, maar ook voor paarden in de sport. En daar wordt natuurlijk de laatste jaren nadrukkelijk op ingezet. En zeker als je kijkt naar de ontwikkelingen in de dressuursport, dan is dat bijzonder positief en hoopgevend. En er komen steeds meer Friese paarden in de dressuursport ook die mee kunnen doen op een goed en hoog niveau. Maar wij bepalen ons nu allereerst waar in elk geval mijn hart ligt, de tuigsport. Suzanne Jongbloed, het Hieke van Bokkum. De beroemde stal van Bouke de Boer. Denk nog maar eens even terug aan Sibylline B. Waar hij grote triomfen mee heeft behaald. En heeft deze Hieke van Bokkum ook iets van dat talent in huis. Maar dat is uiteraard aan de deskundigheid die hier naast mij staat. Suzanne wint. Vele triomfen ook al behaald in de tuigsport. Dat geldt voor Lucas Hoeksma, wat in mindere mate, maar die is nog jong en die krijgt ongetwijfeld de kans en de tijd om ook op dat punt veel vooruitgang te boeken. Ja, jonge paarden die maken nog wel eens een foutje, maar dat hoort erbij, dat mag ook. Dat hoeft niet meteen fataal te zijn. Regelmaat is natuurlijk belangrijk. Het goud, het zilver, dan wel het brons. En het is duidelijk dat Simone Jongbloed wat support langs de kant heeft staan. En kijk die Lucas Hoeksma eens eventjes presteren.
Ze gaan van hand veranderen met voorop dus Hieke van Bokkum. Mooie tuigtypische beweging. En ook Lucas Hoeksma komt steeds beter in de wedstrijd. Paarden toch zeker met talent voor de aangespannen sport. En wellicht eerst eens volgend jaar op regionaal niveau. En dan vervolgens de stap naar de nationale concoursen. ...192, 245 en dan 307. De jury is eruit, de uitslag is uiteraard definitief en voor een korte toelichting geef ik met alle genoegen het woord aan Henk Prins namens de jury. We hebben gekeken naar de rubriek merries. Op kop hebben we gezet nummer 192, paard die over de benen een nette verrichting liet zien. Een paard met, die ook voldoende front had, alleen hij moest zich wat luchtiger voorstellen. Hij kropte ze nog wat op. Nummer 2 was ook een paard die een nette verrichting liet zien over de benen, alleen miste wat de front wat nummer 1 ook had. En de derde, nummer 307, had nog wat moeite om zijn ritme te houden in de koers, vandaar de plaatsing. Dankjewel Henk Prins voor je toelichting. Natuurlijk goud, zilver en brons. 2 dames en 1 heer, waarbij de dame in dit geval, Simone Jongbloed, ja, winnend uit de strijd tevoorschijn kwam. Nou heb ik al eens eerder een praatje met jou gemaakt, Simone, ik dacht vorig jaar. En nu sta je weer hier op deze schitterende plek. Nou, heerlijk gereden. Heel fijn gereden, heel blij met dit fantastische paard. Ik zei onderweg al een beetje, hij komt uit een hele bekende tuigpaardenstam. Dus goede wijn behoeft wat dat betreft nauwelijks geen krans. Maar zien we dit paard volgend jaar ook terug in de wedstrijdsport? Zeker, hij heeft dit jaar ook een aantal wedstrijden voor de Chase gelopen. En dat gaan we zeker volgend jaar uitbouwen. Ja. Goed zo, alvast veel succes en nogmaals van harte gefeliciteerd. Bedankt. En de fokker natuurlijk, oh ja, de fokker van Hieke van Bokkum. Dankjewel Herma. Natuurlijk €250 voor deze combinatie. Deze 150, dat is een leuk bedrag om deze dag mee af te sluiten. Lucas denk ik en Suzanne die moet het met €100 doen. Dank nogmaals aan de fokker is onderweg, Bouke de Boer. Die we natuurlijk allemaal nog kennen uit zijn periode bij het KFPS, maar ik persoonlijk nog veel beter in de tijd dat hij nog triomfen vierde in de Friese Chase met Sibylline B. De good old days van Bouke. Gefeliciteerd. Een bloemetje. Ja, de buiten is binnen zit Bouke. Natuurlijk ook hier gelukwensen van Florian, paardenvoeder en natuurlijk ook dank aan Tweespan. Ik ga er even tussenuit, Johanna, voor de foto die jij gaat maken. Een mooie finale, in 1 keer beslicht. Goed.
Dan gaan we nog eens een keer genieten van die Hieke van Bokkum, die hier overtuigend de winst grijpt in de finale van 2024 in het kader van jonge Friese paarden met tuigaanleg, de Friso Florian Bokaal. En uiteraard ook onze bijzondere dank aan Tweespan. Ik zou zeggen, Jeroen, even een passend muziekje. En klapt u maar even mee. Maken we het gezellig met elkaar. Tuigpaarden, daar word je warm van. Het zilver voor Nilena van de Tipsterwij met Lucas Hoeksma. Daar komt hij. En last but not least, routinier Suzanne Wind. Jeltje van de Egberdinenhoeve. Dan komen we nog een keer langs, dames en heren. Bent u er klaar voor? De finalisten en de winnaars van het goud, het zilver en het brons. En ook bij de merries fraaie sport te bewonderen. Goed, dat was de finale. Straks nog de finale van de hengsten. Ik geef met alle genoegen het woord weer aan mijn collega Dick Brummel voor het volgende programma-onderdeel. Dankjewel Henk. Dan gaan we weer naar het volgende onderdeel en dat is de Friso Florian Bokaal. Dressuur, 5-jarige merries, 5-jarige hengsten en ruinen. Dan willen we graag de volgende combinaties in de baan. Loeke van de Holven, gereden door Marel Hilberts. Dan willen we Jaakje van Wetterzicht in de baan, gereden door Tané Visser. En dan willen we Jolise Berthe van Vriesburg in de baan, gereden door Margot Pirovano. Een geweldige mooie naam. En dan gaan we bij de 5-jarige hengsten binnenzien Yannick van de Hinderhoeve, gereden door Sophie Faisanen. Dan willen we graag binnen hebben Jeppe 537, gereden door Marijke Boelen. En Jisse van Bokkum, gereden door Harmina Holwerda. Als het goed is, krijgen we dan 6 combinaties in de baan. We hebben er inmiddels 3. Na deze rubriek hebben we de finale hengsten en ruinen tuigen. Volgens mij zijn de nummers bekend. Degenen die niet zijn uitgenodigd voor de finale kunnen nog wel bij het secretariaat een leuk presentje ophalen. Dus als u niet geplaatst bent met het tuigen voor de finale, er ligt nog een presentje bij u te wachten bij het secretariaat. Inmiddels hebben we volgens mij de combinaties in de baan. We hebben er 6 in de baan en daarbij geef ik weer even het woord aan Corrie. En ze zegt het zelf al. Ik doe een korte toelichting. Want ja, als Corrie eenmaal begint, dan gaat ze zo door, hè. Corrie, ik geef het woord aan jou. Dankjewel Dick. Even, er is mij verzocht om het commentaar iets korter te houden. Maar goed, weet je bent zo enthousiast van zulke goede paarden, man. Daar krijg je nooit genoeg van. Hè? Jullie zien al hier weer 6 paarden rondlopen, zijn het 5-jarigen, allemaal heel veel kwaliteit. Ik ga er even heel kort doorheen. Iekje van de Wolwaren met Harmina Holwerda, gewoon powerhouse, hebben we daar net ook gezien. Dan hebben we Imre SR, paard wat opvalt door echt heel spectaculair voorbeen. Oh, zit ik bij het 6 jaar? Oh god, sorry. Vingertje verkeerd, 5-jarige. Oh ja, deze, ja. Even correctie, sorry, weer te enthousiast. Merries, Jaakje van de Wetterzicht, roze jasje. Heel interessante merrie, komt heel mooi in balans, sterk achterbeen, echt finale waardig. En dan hebben we Jolise
met Margot Pirova. Komt nog ooit een keer goed met je naam mij, dat ik hem ooit een keer goed uitspreek. En gewoon een paard heel mooi in evenwicht, heel goed in balans, zeer sympathiek voorgesteld, met veel harmonie. En dan hebben we Loeke van 't Hoven, merrie die opvalt met extra veel draf, veel afdruk, veel ruimte. Worden we ook erg blij van. Dan bij de Ruinen Hengsten komen we met Jisse van Bokkum. Heel sterk stoerpaard, heel sterk achterbeengebruik, stoer lijf. Dus heel sterk sportpaard. Jannik van der Hinderhoven met Sophia Faisanen. Ja, een paard wat ook absoluut opvalt. Heel veel kracht, souplesse. Weet zijn lichaam heel goed te gebruiken. Heel werkwillig, bewerkbaar paard. En dan uiteraard hebben we Jeppe 537. Laat heel veel vermogen zien. En met name het schakelvermogen van een paard is heel, heel, heel groot. Dus gewoon paarden met heel veel kwaliteit wat we hier weer in de baan hebben. Dick, zullen we bekendmaken wie er heeft gewonnen? Dankjewel Corrie voor de uitleg. Dus de 5-jarige merries. De prijsuitreiking. Op de 3e plaats is geëindigd bij de 5-jarige merries. Jaakje van het Wedderzicht. Gereden door Tané Visser met 80 punten. Dan krijgen we op de 2e plek Jolise Birte van Vriesburg. Gereden door Margot Parivano. Op de 2e plek geëindigd dus met 81 punten. Het staat heel dicht bij elkaar. En Loeke van de Holven, die is geëindigd op de 1e plek met Marel Hilbers met 83 punten. Dus Jaakje op nummer 3, Jolise op nummer 2 en Loeke op nummer 1. Weinig verschil in punten zien we, dus het was een hele spannende competitie, heel dicht bij elkaar. Dat zijn de merries en we willen natuurlijk van de nummer 1 ook graag de fokker bij het paard, als die er is. Dan gaan we naar de 5-jarige Hengsten en Ruinen. Op de 3e plek is geëindigd Jisse van Bokkum met Hermina Holwerda met 82,8 punten. Dan krijgen we op de 2e plaats Yannick van de Hinderhoeven, gereden door Sophie Faisanen, geëindigd met bijna 84, 84,94 punten. En dan gaan we, nummer 1 is geworden Jeppe 537 met Marijke Boelen met 87,9 punten. Dus Jisse op nummer 3, Yannick op nummer 2 en Jeppe op nummer 1. Van harte gefeliciteerd. De bloemen worden natuurlijk weer uitgereikt namens het Friso-team en natuurlijk Florian Horsvoet. De prachtige linten worden op de paarden gehangen of aan de ruiters. Ze staan heel mooi opgesteld naast elkaar. En dat is toch ook wel weer het typerende van het Friese ras. Wat een geweldig karakter heeft dit paard. Ze staan allemaal prachtig correct naast elkaar. En zoals ik al zei, een rubriek natuurlijk waar we heel blij zijn met onze sponsors Friso en Florian Horsvoet. Bij de merries Jaakje op de 3e plek, Jolise op de 2e plek en Loeke op de 1e plek. En de nummers 1 willen we natuurlijk graag de fokkers bij het paard, want die krijgen natuurlijk ook een geweldige prijs. En bij de Hengsten en Ruinen is Jisse op 3 geëindigd, Yannick op 2 geëindigd en Jeppe op nummer 1 geëindigd.
En natuurlijk kunnen voor de volgende rubriek tuigen, finale van de hengsten en ruinen zich al gereed maken. Over enkele minuten gaan we daarmee beginnen. Er moeten nog enkele foto's geschoten worden en dan is het genieten denk ik van een geweldige mooie ereronde. De 5-jarige alweer iets meer prestatiegericht als de 4-jarige. Een hele mooie rubriek weer gaat. En volgens mij zijn bijna de foto's klaar. En gaan we genieten van een hele mooie ereronde. Ik geef zo de leiding weer aan Pieter. Jij mag ze laten overgaan naar een ereronde. Dankjewel. We gaan door met het middagprogramma. We gaan genieten van een mooie ereronde. Geef ze een applaus. De finalisten. Friso, Florian Bokaal, 5-jarigen, merries, hengsten en ruinen. Gefeliciteerd en dankjewel voor de deelname. Dankjewel. En natuurlijk nog heel veel succes met jullie sportcarrière. Wees er zuinig op, ze zijn nog jong. En dan geef ik het woord weer aan Henk Dijkstra. Dankjewel Dick. Dat was de finale van de dressuur in het kader van diezelfde al veel gememoreerde Friso Florian Bokaal. Wij maken ons op voor de finale bij de heren. De hengsten, dan wel de ruinen. 5 combinaties uitgenodigd voor die finale. Ik geef u de nummers nog maar een keer. 25, 34, 91, 202 en 314. Zij gaan strijden om die welgevulde prijzenpot van 250, 150, dan wel 100 euro, alsmede 150 voor de fokker van het winnende paard. Indien aanwezig, anders vervalt dat aanbod. De jury, de heren Prins en Schotanus, die hebben hun plek alweer ingenomen. De juiste wijze ook gekleed, dat hoort een beetje bij de stijl ook van de tuigpaardensport, die stijlvol hoort te zijn. En in het kader daarvan dragen zowel de ringmeester als de juryleden een bolhoed. Als eerste binnen, 25. Germ B.
met Jildau Hart. Van de hengst Nane 492 uit de Rindertmoeder Fokker S. Hoosma in Broek. Eigenaar Hart van Veen in Boelenslaan, uiteraard gereden door Jildau Hart. Dan met 34. Onne van het Hermalen. Opnieuw van Nane, die zich wat dat betreft toch wel onderscheidt binnen de tuigpaardenfokkerij. Nane 492, dus de vader van Onne van Hermalen uit de Fabermoeder. In eigendom bij Anna Okkema te Britswerd, gereden door Jelte Hoekstra. Dan met 91. Grutte Pier, ster sporthengst met Hendrik Eppinga uit de combinatie Marcus Keer Wiemer. In eigendom bij de combinatie Van Dam en Eppinga. 314. Hunk van Lansink. Van de hengst Marcus 491 uit een Uldrikmoeder Fokker M. Loman in Zwiggelte in eigendom bij F. Hogeveen in Harlingen en aan de Leidsels Jelle van der Weijden. 202. Koendert van de Boetemare. Opnieuw van de hengst Nane uit een Beertmoeder Fokker S. Veenstra uit de Urenterp in eigendom bij Duco en Laurie Sietsma in Tulare in Californië met aan de Leidsels Iris Sietsma. En dan heb ik alle finalisten binnen. 2 dames, die zullen te trachten de heren het leven zuur te maken. En wie zal deze editie van 2024 op zijn naam weten te schrijven in de allesbeslissende finale? Ze kunnen zich nu niet meer verstoppen en een beetje op zee vrijen. Wil je nu winnen, dan moet alles uit de kast. Wordt nog heel nauwkeurig geïnspecteerd door de heren Prins en Schotanus. Ook vast onderdeel van de tuigpaardensport. Die willen we netjes houden en vooral ook paardvriendelijk. En zeker tegenwoordig in deze tijd met buitengewone aandacht voor dierwelzijn staat dat hoog op de agenda. Ook binnen de aangespannen sport. En zo hoort het uiteraard ook. De inspectie is afgerond. Harm van der Meulen ligt zijn hoed. En dat betekent dat de strijd is losgebarsten. Voor de prijsuitreiking van de dressuur voor de 6-jarigen houdt u er rekening mee dat we wat eerder aan de beurt bent. We zijn iets voor op het schema. Goed. Vol enthousiasme gestart. Jildau Hart met Germ B. 34 Onne van Hermalen met Jelte Hoekstra. Hendrik Eppinga met Grutte Pier. Jelle van der Weijden met Hunk van het Landzink. En tenslotte 202 Koendert van de Boetemare. Hebt u een favoriet, dames en heren, dan zou ik zeggen, laat u horen. Wellicht dat beetje steun vanaf de kant net dat paard ten goede komt. Wat u als potentiële winnaar aanmerkt. En zoek vooral ook de ruimte op. Wordt het een dame? Een van de twee. Of wordt het een van de heren? De strijd is ongekend hevig en fel. Veel beweging bij deze finalisten en ze zijn van hand veranderd met Jildau Hart. En kijk er eens genieten, dames en heren. Maar ja, dat geldt natuurlijk voor al deze deelnemers aan deze finale. Die Jelte Hoekstra en Hendrik Eppinga. Ze proberen elkaar de loef af te steken. En Jelle van der Weijden niet uitgezonderd. ...25, 34 en 202.
En dan 91 en 314. Ik herhaal 25, 34, 202, 91 en tenslotte 314. Dat is in eerste instantie de voorlopige plaatsing. Laten we de paarden natuurlijk eventjes op adem komen, want de strijd is nog niet beslist. Want de inzet voor de allesbeslissende finale, dat is de strijd om het goud, het zilver en het brons. Die 3 combinaties gaan wij zo dadelijk eventjes rustig nog maar even op adem laten komen. Prachtige omstandigheden. Ook de spanning een klein beetje opvoeren. Strakke gezichten. 2 dames en 1 heer, dames en heren. Die gaan deze strijd aan. Ik zou zeggen, laat ons nog een keer genieten. Jelte Hoekstra. Jildau Hart. En Iris Sietsma. Die gaan de winst betwisten. En nu bent u aan de beurt, dames en heren. Wie gaat deze strijd winnen? Moet dat Iris Sietsma worden, of Jildau Hart, of toch Jelte Hoekstra? Wat een fantastische finale. Wat zijn ze aan elkaar gewaagd, dames en heren. Dat is genieten. Kijk eens even, die strakke kopjes op die wagens. En kijk die Jildau Hart eens even genieten. En Jelte Hoekstra die doet er nog een schepje bovenop in deze finale. Maar ja, wat denkt u van Iris? De strijd komt in de beslissende fase. Kijk ze marcheren. Ja, dat is toch paardensport, dames en heren. Daar word je warm van. En de winst, die is voor 202. 34 en dan 25. Wat een fantastische finale. En kijk die vreugde eens eventjes. Bij die Dekselse Iris Sietsma. Die beleeft hier de middag van haar leven. In deze finale van de Friso Florian bokaal. Met nogmaals dank aan de sponsoren. Tweespan Ruitersport en Florian Paardenvoeders. Wat een enerverende strijd. De strijd om niet alleen die 250 euro, maar zeker ook de eer die hoort bij zo'n prijs, die je dan winnend af weet te sluiten. Jongen, dat was genieten. 1 heer en 2 dames. En die Dekselse Iris Sietsma, die gaat er met de winst vandoor. En de fokker natuurlijk, niet te vergeten. De fokker van de winnaar, is die ook aanwezig? Dan heb je nu de kans op 150 euro. En ben je niet hier, dan gaat het je neus voorbij. Ik geef het woord nog even aan de jurywoordvoerder Henk Prins over het fantastische niveau van deze finale. Dat mogen we zeker zeggen, Henk. Dit was echt een rubriek met veel kwaliteit. De winnaar hebben we gekozen omdat hij de hele koers heel front hield, een ruim voorbeen had.
En een totaalplaatje wat echt perfect was. Nummer 34 was eigenlijk een paard die het meeste tuigtypische optreden had. Alleen hij kon de koers in onze beleving nog niet helemaal goed volhouden. Nummer 25 deed zeker in het begin van het overrijden niet onder aan nummer 202. Maar na het hand veranderen was de moed een beetje op. En werd hij wat diep en hij ging van het achterbeen aflopen. Dan wil ik toch ook nog even de twee laatste benoemen. Nummer 91 ging over de benen en in de front. Zeker voor een plekje bij de eerste 3. Maar de open mond stoorde ons wat. En nummer 314 was vanwege het feit dat hij de eerste ronde een heel goed optreden had. De schof mooi omhoog drukte, de achterbeen er goed onder had. Eigenlijk gaf hij de tweede ronde wat op. Dankjewel Henk Prins voor je mooie uitleg over het niveau in deze finale en het hoe en het waarom. En dan moet ik toch even bij Iris Sietsma kijken. En dan moet ik de Fokker ook nog een keer uitnodigen of hij aanwezig is. Het kan nu nog. Sjoerd Veenstra van de Boetemare, als hij hier is, zo snel mogelijk naar het secretariaat. Dan krijg je nog de Fokkerspremie. En dan moet ik heel eerlijk zeggen, Iris, in de finale, ik heb zelden een winnaar zo explosief zien reageren toen haar winnend nummer werd omgeroepen. Ja, ik dacht eigenlijk dat jullie er met de winst vandoor zou gaan, want Koen wint niet zo makkelijk van gouverneur. Maar ja, we hebben alles gegeven en als je dan je nummer als eerste hoort, dan het is onbeschrijfelijk. 2 jaar achter elkaar wint dit paard en ik ben ongelooflijk trots. Nou, dat straalt er aan alle kanten ook af. Ik vind het prachtig om te zien. Ja, dankjewel. Gefeliciteerd en ik zou zeggen, geniet zo dadelijk nog eens even extra in die ereronde. En probeer dan ook die mensen hier in de ereloge nog maar eens even lekker warm te maken met een fantastische ereronde. Dankjewel. Dank je. Dit is de bijbehorende bokaal en die krijg je ook nog eens mee, Iris. Die krijgt een ereplek bij Huizen Sietsma, neem ik aan. De bokaal die behoort bij de winst. En een prachtig beeld van Marja Smits. Echt een uniek in zijn soort. Die behoort en die zal vast en zeker een ereplekje krijgen bij de familie Sietsma thuis. En dames en heren, ik zou zeggen, en Jeroen, nou weet ik niet of je de juiste muziek nu klaar hebt staan voor deze winnaar van deze finale. Want er kan maar 1 muziekje bij. Als je mij goed kent. Goed zo. Dames en heren, hoort u hem? En dan gaan we even staan voor deze fantastische winnares. En de Quo die viert met ons mee. En dan gaan we allemaal even in de benen. En we klappen even mee. Het is feest in Harig. Ja, ja. Whatever. Dit willen we zien. Kijk eens eventjes haar genieten. Ja, kom op Iris. Goed zo, dames en heren, fantastisch. Wat een enthousiasme langs de kant. Op zijn Fries zeggen we, joh, rijdt zit er van in de bron.
Fantastisch, dames en heren. Dank aan de finalisten, dank ook aan de jury. En dank aan u allemaal voor uw enthousiasme. En dan geef ik met alle genoegen weer het woord aan mijn collega Dick Brummel. Dankjewel Henk. Er was natuurlijk weer even genieten. Die prachtige zwarte parels voor elkaar. En nu gaan we weer genieten onder het zadel. De laatste rubrieken van de Friso Florian bokaal. De 6-jarigen. En dan willen we graag de volgende merries binnen hebben. Imre SR. Gereden door Monique Brandsma. Ikje van de Wolwarren. Gereden door Harmina Holwerda. En Hedwig. Gereden door Edwin Bos. Dat zijn de 3 merries die we graag in de baan willen hebben. Dan willen we de volgende hengsten in de baan hebben. Gjalt van de Boerenstreek, gereden door Ikje Baron. Hummer van Stal Powell, gereden door Isabel Vromans. En Graaf Bosvorg, gereden door Shannon van Manen. Volgens mij hebben we 6 combinaties binnen. Paarden die al wat meer rijper, meer gereden zijn. 6 jaar oud. Lopen al een beetje, of ze zijn al bezig met een sportcarrière. En daarbij geef ik weer het woord aan Corrie. De 6-jarige merries en de 6-jarige hengsten en ruinen. Corrie, het woord is aan jou. Dankjewel Dick. Dit zijn dan al onze sportpaarden die uit deze competitie voortvloeien. We zien direct dat de paarden al veel meer gedragen zijn, meer op de achterbeen kunnen komen. Deze paarden, alle 6 die hier lopen, kunnen in principe al met gemak de zetproeven doorlopen. En hebben dan ook echt heel veel kwaliteit. Ze zijn ook vanmorgen door de gastruiters gereden, door Chris Epkamp en door Mark van Leeuwen. En ik kan ook wel namens hun zeggen dat ze blij verrast waren wat voor kwaliteit ze bij de 4, 5 en 6-jarigen hadden. Even heel snel er doorheen lopen bij de merries. Ikje van de Wolwarren, een paard met heel veel power, mooi lang gelijnd paard. Sterk achterbeen, heel mooi in balans. Imre SR, een paard wat opvalt met heel veel voorbeengebruik. We zien hem nou net zo galopperen, hè. In de draf ook zeer veel schakelvermogen. En ook in de zijwaartse gangen kan hij er gewoon echt heel groot, kan ze er heel groot doorheen lopen. En dan hebben we nog Hedwig van de Hinderwild. Heel fijn paard, laat ook echt aanleg voor meer verzamelde werk zien. Laat zich goed op het achterbeen zetten. En het is wat ik vanmorgen ook zei, de paard heeft een kleine achterstand qua training op de anderen, maar dat vanwege een veulen wat ze gebracht heeft. Maar zeker ook een finale waardig paard. Dan hebben we bij de ruinen hengsten, daar loopt Hummer van Stal Powell. Heel fijn paard, wordt heel mooi in harmonie voorgesteld, heel correcte gangen. En heeft ook gemak met de zwaardere oefeningen. Dan hebben we Gjalt van Boerenstreek, voorgesteld door Ikje Baron. Een paard wat heel werkwillig is, heel netjes opgeleid is, heel grootramig paard met heel veel front. Maar ondanks dat hij heel groot is, kan hij heel goed sluiten en heeft ook een heel groot vermogen om heel goed te kunnen schakelen. Zo van een hele goede uitgestrekte galop naar toch een hele verzamelde galop wat we hier zien. En dan hebben we nog Graaf Boszorg. Een paard wat echt uitblinkt in souplesse, in afdruk. Heel sterk achterbeen, heel mooi lichaamsgebruik. Kan ook heel goed schakelen, zien nu een hele mooie uitgestrekte draf. Maar het sluit ook zo weer terug, blijft daarbij heel mooi in balans. En ik ga het ook hier nog een keer vernoemen. Graaf is wel het paard met het hoogste cijfer voor de stap, kan echt heel goed stappen. Waarvan we zouden willen dat alle Friezen dat konden. Dick, wie is het geworden? Jij mag het gaan noemen. Dankjewel Corrie voor
Mooie uitleg weer. Het enthousiasme, hoe jij dat kunt brengen. Geweldig. 6-jarige merries. Hedwig van de Hinder is op de derde plaats geëindigd met Edwin Bos met 80. Een score van 80. Dan krijgen we op de tweede plek Imre SR, gereden door Monique Brandsma, met 81 punten. Dus het lag weer heel dicht bij elkaar. En Ikje van der Wolwarren is de winnaar met Hermina Holweda met 83,7 punten. Een spannende finale wat dus heel dicht bij elkaar lag. Jullie mogen met z'n drieën opstellen. Dan hebben we de Hengsten en Ruinen 6 jaar. Dan wordt het natuurlijk weer spannend. Op de derde plek Hummer van Stalpauwel, gereden door Isabel Vromans. Op de derde plek met 77,5. Maar dan, wie is de winnaar? Gjeld of Graaf? Daar gaat het even om. Ik zal het verlossende woord geven. Gjeld van de Boerenstreek is tweede geworden met 86,4. En Graaf Boszorg is met 88,9 punten eerste geworden. Van harte gefeliciteerd. De 2 kopnummers willen we natuurlijk ook graag even de fokkers bij hebben. Jullie mogen opstellen naast elkaar. En dan zullen de linten weer worden opgehangen, de prijzen worden uitgereikt. En natuurlijk hartelijk dank voor jullie deelname. Ze staan weer mooi naast elkaar opgesteld. Ikje van der Wolwarren, nummer 1 bij de 6-jarige merries. Imre SR, nummer 2. En Hedwig van de Hinderweg, nummer 3. Bij de Hengsten en Ruinen op nummer 1, Graaf Boszorg. Op nummer 2, Gjeld van de Boerenstreek. En op nummer 3, Hummer van Stalpauwel. Geweldig mooi, een prachtig gezicht. Met die mooie zon erop. De finalisten. Afgelopen woensdag al begonnen. Toen geselecteerd voor de finale. Vanmorgen in de binnenhal de finale gereden. Door de gastruiters. Hoe vonden zij de paarden lopen? En vooral de bewerkbaarheid en wat voor aanleg deze paarden hadden. En die score telde weer voor 40% mee met de totaalscore. En zo is deze uitslag ontstaan. Ik geef nog even het woord aan Corrie. Ik heb nou voor het derde jaar deze Florian Friso bokaal mogen jureren. Dit is ook mijn laatste jaar. Het is echt een heel avontuur en het is echt prachtig te zien. Want bij de 6-jarigen lopen paarden mee die ik dus ook als 4-jarige mocht beoordelen. En als ik zie hoe de paarden worden opgeleid, hoe mooi dat ze zijn gegroeid, echt complimenten. En dat is ook zeker compliment wil ik even speciaal voor Shannon van Manen geven. Want die heeft echt Graaf zo mooi opgeleid. En het voorbeeld gewoon wat gewoon in de 4-jarige competitie is binnengekomen en alle jaren heeft meegedaan. En nu dan als winnaar van de 6-jarigen hier staan. Daar ben ik gewoon als jurylid ook trots op. Dat zo loopt. Dus maar grote dank ook aan de sponsoren die dit allemaal mogelijk hebben gemaakt. Hè? Friso en Florian Diervoeders, dank jullie wel dat jullie deze rit allemaal mogelijk maken voor de ruiters, voor de juryleden, voor liefhebbers van de sport. Dank je wel. Dankjewel en zeker een applaus voor Corrie die dit de afgelopen 3 jaar heeft gedaan. En ik denk dat we haar volgend jaar wel een beetje gaan missen.
En natuurlijk, deze paarden staan hier niet voor niets. Daar hangt ook een fokker aan. En Ikje van de Wolwarren, de stalnaam zegt het al, is gefokt bij Vaarstra van de ploeg. En Graaf Boszorg, ja, dat zegt het ook een beetje, de stalnaam. Stoeterij Boszorg uit Sint-Antonius heeft deze prachtige hengst gefokt. Zes hele mooie paarden. Het laatste onderdeel van de Friso Florian bokaal vandaag onder het zadel. Volgens mij zijn de foto's gemaakt en jullie mogen een ereronde gaan rijden. En natuurlijk onder een applaus van het publiek. Deze paarden kunnen weer iets meer applaus hebben. 6 jaar, kennen al een beetje de klappen van de zweep. Geweldig! Geniet nog even. Kunnen wij hier straks nog eten of is dat vandaag niet zo? Dankjewel voor de presentatie, voor alle tijd die jullie in deze prachtige paarden stoppen. Want het gaat niet vanzelf, kan ik u garanderen. En natuurlijk ook heel veel dank aan Corrie Raven. Net voor de IBOP Clinic natuurlijk die ze gegeven heeft, maar ook afgelopen week voor het jureren. Een vrouw die zo enthousiast over de dressuur kan praten. Geweldig. Dankjewel Corrie. Een applaus. En kom er niet onder, Corrie. Dankjewel. En dan gaan we naar het volgende rubriek. Young Riders. En dan geef ik weer het woord aan Henk Dijkstra. Dus nog even de deelnemers op rij zetten en wat dingetjes uitzoeken. En dan geef ik zo het woord aan Henk Dijkstra. Goed, dames en heren, we zijn toe aan de volgende aangespannen rubriek. Betreft de rubriek een showrubriek van de Young Riders. Jonge mensen die dus in opleiding zou je kunnen zeggen, binnen de tuigpaardensport. En in dit geval specifiek de rijders van Friese tuigpaarden. En we hebben 6 combinaties in de piste zo dadelijk. Ik weet niet, zijn ze allemaal present op het achterterrein? Dan mag ik als eerste uitnodigen Jelte Hoekstra. Hij is 17 lentes jong. Hij heeft wagennummer 34. Jelte Hoekstra, kom maar binnen. Hij woont in Sibrandaburen. Hij volgt een opleiding tot hoefsmid. En hij werkt heel veel op de stal van Anna Okkema in Britswerd. En die kent u natuurlijk ook allemaal wel vanuit de Friese paardenwereld en waar onder andere de hengst Michiel ook nog een aantal jaren ter dekking heeft gestaan. Daar komt hij binnen. Met zijn eigen muziek, want dat is ook een combinatie binnen dat Young Riders gebeuren. Ze komen binnen op de klanken van hun eigen muziek. Het paard heet GPD Waard. De vader is Torbe 466 en die is in eigendom bij de Friese kraamstal van de Vierhoeken in Sibrandaburen. Hij komt uit een hele enthousiaste en fanatieke paardenfamilie.
Hoekstra Bootsma en al jong betrokken bij de paardenactiviteiten. Dat is Jelte Hoekstra met GPD Bart. Hij rijdt al een aantal jaren binnen die jongrijderscompetitie. Dat mag vanaf de leeftijd van 16 jaar. Het is oorspronkelijk ontstaan binnen de Hackney-vereniging. Toen ook gekopieerd door de VTN, de Vereniging van Tuigpaardrijders in Nederland. En uiteraard, last but not least, ook ingang gekregen bij de Vereniging Het Friese Tuigpaard. We gaan over naar wagen nummer 138. Brit Ballast. Zij komt op Zeg eens Meisje, een instrumentaaltje. Ze is 24 jaar en ze woont in Tollebeek. Ze is al een aantal jaren deelnemer in deze competitie. Nee, nog niet. Dit is, even kijken, haar eerste jaar. Het paard is Falco VDK en die is van de hengst Jalle 454 en die is in eigendom van Jelle en Mechtelt van der Kooi in Sint-Nicolasga. Ze is een allround paardenliefhebber en draait haar hand niet om voor een sprongetje, een voorbrengklusje, een dressuurproef of zoals nu hier een tuigwedstrijd. Als het goed is horen we zo dadelijk de klanken. Nee, niet dus. Oh, ik dacht van Armin van Buren, maar wat krijgen we dan? Een verrassing? Oké, we gaan naar Ietsen Hoekstra uit dezelfde familie. Hij rijdt met wagen nummer 184, hij is 16 jaar, hij woont in Sibrandenburen. Hij heeft een vaste baan als agrarisch medewerker bij Olympisch kampioen It's Posma. En die kent u natuurlijk allemaal van de 1000 meter in Nagano. Hij debuteert dit jaar in de competitie. Hij rijdt met GPD Aaron. De vader van GPD Aaron is Jouwe 485 van dezelfde stal uit de Viervoeken in Sibrandenburen. Is jongere broer van Jelte en al net zo besmet met hetzelfde virus. Ja, dat is niet zo verwonderlijk binnen het hele gezin. Nou, dan ben ik benieuwd of de Dire Straits ook nog langskomen met Walk of Life. Want dat is het favoriete nummer van Bionne van der Land. Dat klopt. Wagen nummer 89. 18 lentes jong. Uit Wommels. En daar hoor ik de heren van Dire Straits al. Ze heeft een opleiding in paardensport en houderij en werkt op het hengstenstation van Rudy Rienstra, de Terpen te Wommels. Haalde in juni haar tuiglicentie in 2023. Het paard is Lucas van de Terpen, de vader is Menne 496, eigenaar, zoals gezegd, Rudy Rienstra in Wommels. Ze is echt paardengek, ze wil zich graag breed ontwikkelen en neemt daarom nu ook deel aan deze tuigpaardensport. Ze begon met tuigen onder het zadel in 2023 met haar grote vriend Lucas van de Terpen. Dan liet ze al hele mooie dingen zien en misschien herhaalt ze dat wel bij de Young Riders. Wie weet. Anouk, ook een van mijn favorieten, met Girl. En dat is een favoriet nummer van Anne Rikst Eppinga uit Oude Meerdem. Zij rijdt met wagen nummer 91. Ze is 19 jaar, ze is onderwijsassistent. In 2023 winnaar van de Young Riders competitie. Met de modelsport Triple A Mary Suzanne van Lammert de Boer op Terschelling. Ze rijdt vandaag met Lutsen van de Grijtpleets en die is van Nane 492. En die is in eigendom bij Hendrik Eppinga en Tjitse Bauma. Ze is in 2023 officieel begonnen in onze sport. En we gaan eens kijken wat ze er vandaag terecht van gaat brengen. En dan Blur. Nee, dit is Take Me to the Limit. The Guns N' Roses met Blur. Son J.R. Bouwman is de rijder in dit geval en hij heeft wagen nummer 307. Hij is 20 jaar, hij komt uit Nijenveen. Hij doet HBO technische bedrijfskunde
Hij rijdt al 5 jaar mee in deze competitie. Egberdina Lodewijk, Yveske SW, verder van de Waterhoeve, Diesel, je kunt wel even doorgaan, maar hij heeft vandaag voor de wagen gelopen. Jeltje van de Egberdinenhoeve en die is van de Hengstier de 501 en die is in eigendom van moeder Suzanne Wind in Nijenveen. En hij heeft daarbij uiteraard een prima opleiding gehad. En we gaan eens kijken hoe de strijd zich in deze door dames gedomineerde jongrijdersrubriek gaat ontwikkelen. Een prachtige manier om jonge mensen warm te maken voor de tuigpaardensport, dat is heel kort door de bocht het uitgangspunt geweest om deze rubrieken in het leven te roepen. En het werpt zijn vruchten zeker af, want er zijn al een aantal jonge mensen ooit begonnen die nu al nationaal meerijden. En dat is uiteraard ook de doelstelling van, in dit geval, het Friese tuigpaard. De jury, Fetse Schotanus en Margriet Griffioen, die nemen de plaatsing voor hun rekening. En uiteraard is Henk Prins in dit geval de arbiter. Kijk en geniet. En er wordt ook binnen de vereniging veel aandacht besteed aan de wijze van rijden. De jonge mensen krijgen geregeld een bijscholing van erkende rijders uit onze eigen geledingen. En dat werpt zeker zijn vruchten af als je kijkt naar het niveau van de laatste editie van die jongrijderscompetitie. De stijl van rijden. Opstellen mogen 34, 89, 91, 138, 307 en 184. Dat is de eerste selectie. Ja, in tegenstelling tot wat te doen gebruikelijk is, dat we nu een aantal combinaties in een overkamping kunnen bewonderen, krijgen we nu individueel allemaal de gelegenheid om in een standshow, wat in de Hackney-wereld heel gebruikelijk is, met name bij kampioenschappen, om allemaal individueel 1 keer voor de ereloge hun beste beentje voor te zetten. Goed, dan gaan we kijken zo dadelijk als eerste naar 4 en... Dan gaan we het anders doen, dan beginnen we van 184 af. Die mag als eerste de standshow rijden. Aan Ietsen Hoekstra de beurt om eerst af te rijden. De standshow, dames en heren, ooit geïntroduceerd binnen de Hackney-sport. Zeker verplicht ook bij een kampioenschap. En dan gaan de juryleden Margriet Griffioen en Fetse Schotanus bekijken hoe die paarden zich individueel in een standshow gaan showen.
Je kan een beetje merken dat dat nog even wennen is. Dat is binnen onze Friese paardensport, tuigpaardensport, niet echt heel gebruikelijk. Het wordt individueel wel eens een keer gedaan op een showavond. Dus we krijgen hem 2 keer hier voor de ereloge te zien. Daar komt hij, Ietsen Hoekstra. Met GPD Aaron. En dan gaat hij van hand veranderen en dan komt hij nog een keer terug. Attentie voor J.R. Bouwman. En natuurlijk, hij wordt al vrolijk van de muziek van Guns N' Roses. Hij rijdt met Jeltje van de Egberdina-hoeve, J.R. Bouwman. Kijk, zo hoort dat. Kijk maar even de kunst af. Voor degene die nog even moeten, zo dadelijk. 138 kan hem wel in beweging zetten en alvast de goede kant op gaan. Dat is een standshow, dames en heren. ...138... Valco VDK... van Tjalle... met Brit Ballast. Dan gaan we naar Anne Rikst-Eppinga. En zij komt met de Nana-afstammeling Lutsen van de Grijtpleets. Kijk, kijk. Zij weet hoe dat hoort. En wat vindt u, dames en heren? Hoe rijdt die Anne Rikst-Eppinga? Kijk, zo hoort dat. Zo hoort dat. En probeert ze hem weer mooi bij de les te krijgen in die korte wending. En dan is het de bedoeling dat hij hier op de lange zijde zijn talent optimaal showt. En dat doet hij, die Lutsen van de Grijtpleets. Daar hebben we 89 Lucas van der Terpen met Bionne van der Land. En die kent het klappen van de zweep ook voldoende. Kijk eens aan. Eventjes terugnemen, even opnieuw opladen. Paard even op adem laten komen. En dan... Ja, hij moet het hier op deze lange zijde, daar moet hij het doen. Kijk. Lucas van de Terpen. En ondertussen heeft die Jelte Hoekstra natuurlijk de kunst al lang even afgekeken. Hoe het eigenlijk moet. En dat doet hij prima. Kijk,
Nu heeft hij het paard bij de les en dan is nu de kunst om hem in balans te houden op deze lange zijde. En niet te veel tempo, niet te snel. Veel beweging in huis ook, dat paard. Neemt ruim de tijd daar om hem weer bij de les te krijgen daar. Paard met heel veel looplust en dan is het de kunst om dat in de juiste banen te leiden. Kijk. Veel beweging in huis in elk geval. De jury is aan de beurt. De strijd is nog niet beslist. We hebben nog een overkamping tussen. In catalogusvolgorde 34, 89 en 307. Die 3 combinaties, die gaan bepalen wie deze Young Riders rubriek gaat winnen. Ik herhaal, 34, 89 en 307. Dan rijden we weer een reguliere finale. Eenmaal op de rechterhand. Voorop 34 GPD Wart. 89 Lucas van de Terpen. 1 dame en 2 jonge heren. Jeltje van de Egberdinahoeve met J.R. Bouwman. Ze gaan van hand veranderen, nog eenmaal. En dan komt de strijd in de beslissende fase. ...89, 34 en 307. Daarmee kennen we de winnaars. 1, 2 en 3. 89, 34 en 307. Daarmee kennen we de uitslag. Dan geef ik nog even voor een toelichting het woord met alle genoegen aan mevrouw Margriet Griffioen. Nou, aan ons de eer om de jeugd te beoordelen met een standshow. Je zag dat we eerst 307 wat verder achteraan hadden gezet. In de standshow kwam die toch zijn talent steeds meer naar boven. Dus het was heel leuk om het op deze manier te mogen doen. Als eerste hebben we 89 gezet. Ondanks dat hij wel wat foutjes soms maakte, gaf hij wel een goed beeld en los over de benen gereden. Nummer 2, 34, liet ook een hele goede proef zien, maar in iets minder vriendelijk beeld.
En dan 307 die over de benen heel erg lossigheid liet zien en steeds beter in de wedstrijd kwam. 91 die ook hele goede stukken had, maar het soms met zijn achterbeen nog iets liet zitten. En dan 138, wel een hele goede proef gereden, maar vandaag van achteren iets de felheid miste. En dan als laatste 134, ook netjes gereden. Alleen vandaag leek het alsof hij wat op de rem stond. Vandaar deze plaatsing. Bedankt. Dankjewel, Margriet Griffioen, mede namens Vetse Schotanus, sprekend over het niveau in deze jongrijdersrubriek, die hier en daar, vooral ten aanzien van de standshow, nog een beetje moest wennen. Dat is misschien wel eens een keer nog een punt van aandacht binnen het opleidingstraject van deze jonge mensen, zodat ze de volgende keer eventjes beter voor de geest hebben hoe dat officieel in zijn werk gaat. Maar goed, ze zijn nog jong, ze kunnen nog heel veel leren. En een mooie overwinning voor 89 Lucas van der Terpen, waarmee ze dus ook al onder het zadel succesvol was. En zij zet die zegenreeks gewoon voort. Gefeliciteerd Bionne van der Land en een hele trotse eigenaar Rudy Rienstra. Goed, terwijl, dat is ook het mooie van zo'n rubriek. De juryleden zijn er niet op uit om heel negatief te jureren, maar je hoort nu ook even dat onze arbiter Henk Prins eventjes bij de winnares gaat staan en haar nog even een paar dingen toevoegt, waar ze wellicht straks verderop in haar loopbaan plezier van kan hebben en haar voordeel mee kan doen. Zijn we zover, Pieter? Nee, nog niet. En ik moet me aan de voorschriften van Pieter houden. Hij is heel streng, dames en heren. En dan gaan we zo dadelijk uiteraard terug naar mijn collega Dick Brummel voor het volgende onderdeel. We weten niet precies, dat is eigenlijk een verrassing, wat dat in gaat houden, maar dat hopen we met elkaar mee te maken. Hij licht zijn hoed, Pieter Landheer. En dat betekent met een passend muziekje van Koopmans voor de jeugd. Knal er maar even op los. Uw applaus en waardering voor de jonge rijders in deze showrubriek. Allemaal gelijkelijk beloond. De toekomst van onze aangespannen sport. Bionne van der Land met Lucas van der Terpen. GPD Wart met Jelte Hoekstra. Jeltje van de Egbertine Hoede met J.R. Bouwman. Anne-Rik Steppinga met Lutse van de Grijtpleets. Valko VDK met Brit Ballast. En Ietsen Hoekstra met GPD Aaron. Dick, aan jou het woord. Dankjewel Henk. Natuurlijk ook geweldig mooi om te zien dat de jeugd de sport weer oppakt. Deze jonge rijders allemaal. En natuurlijk hartelijk dank. We moeten even wat bordjes in de baan gaan zetten, want we gaan zo een kuur op muziek zien. Een showprogramma.
Een showrubriek Keur op muziek. Marriott at First Dance. En we zien het al op het achterterrein natuurlijk, op het bijterrein, dat volgens mij Sale Visser goed voorzien is van bruidegommen, dacht ik. Ik zal ze zo, als ze binnenkomen, zal ik ze even omroepen wie het zijn. Ze gaan een kuur op muziek doen. Marriott at First Dance. We moeten even de baan in orde maken. En ik kan wel zeggen dat we natuurlijk een prachtige dag hebben gehad met een geweldig mooi weer. Vanmorgen begon het een beetje in de regen. Maar uiteindelijk hebben we een geweldige dag. Vanmorgen hele mooie 3-jarige merries gezien. Waarvan we er morgen nog weer 12 terug gaan zien voor het 3-jarige kampioenschap. Morgen vroeg gaan we natuurlijk genieten van de 4 tot en met 6-jarige merries. En de 7 jaar en oudere merries. Daar beginnen we morgen vroeg mee. Aansluitend natuurlijk de kampioenschappen met wat meerdere onderdelen daar nog tussen. En dan het einde van de dag zal de ontknoping komen. Wie wordt er kampioen centrale keuring 2024 hier in Harig? Volgens mij is de baan bijna gereed, klaar. En mogen jullie binnenkomen? Als ik het begrijp van Pieter, jullie mogen in een hele mooie draf binnenkomen. Anneke van der Staal met GPD Fokke. Mare Gerritsma met GPD Heine. Lisa Minkema met Melle van der Lits. Leslie Agricola met Hidde van Skarren. Linda Wester met Hovenier Westerverre. Hilda Visser met Dante van de Hikkaard. En Sale Visser met Yvonne Marit van de Hikkaard. De 6 bruiden hebben we al binnen. En je zult maar bruid zijn. Sale. Je hebt het er goed voor staan vanavond, jongen. Het is aan jullie. Heel veel succes.
Dankjewel. Een geweldige presentatie, maar ook zeker de complimenten aan het muziek. Een heel mooi muziekje eronder. Dankjewel, Salem, met 6 geweldige bruiden, jongen. Je hebt vanavond een geweldige avond, dat kan ik je nu al wel zeggen. Dankjewel. Anneke van der Staal, Mare Gerritsma, Lisa Minkema, Leslie Agricola, Linda Wester, Hilda Visser en Sale Visser. Natuurlijk gaan we nog even genieten van een hele mooie herenronde met een heel mooi stuk muziek eronder. Dankjewel voor de presentatie. En nog heel veel succes. Een prachtige show. Dankjewel. Dankjewel Sale met je geweldige team. We gaan de baan weer even prepareren. En dan gaan we over naar het laatste onderdeel. Prijs der besten. Natuurlijk weer voor de wagen, het Friese paard voor de wagen. En dan ga ik zo zeker het woord weer geven aan Henk Dijkstra. Het laatste onderdeel van vandaag. We zetten nog even weer de tafel in het midden. De jury komt naar het midden. En dan gaan we ook naar het laatste onderdeel van vandaag. Het is bijna 6 uur. We liggen heel mooi op schema. We zijn dik voor 6 klaar en dat was ook de bedoeling. Het was een lange dag. Het was een mooie dag, denk ik. Genoten vanmorgen van de 3-jarige merries. Vanmiddag genoten van alle rubrieken. Morgen gaan we zeker weer een hele mooie dag van maken. Ook u als publiek, ontzettend bedankt dat u zo lang gebleven bent. Het is een lange dag, dat begrijpen we. Het is ook mooi te zien hoe het buitenland ons kan volgen tegenwoordig met de livestream. Zij kunnen inpluggen en dan wordt ons verhaal omgezet in het Engels. En zo kunnen zij ons ook volgen en dat zal morgen ook weer zo zijn. De techniek staat tegenwoordig meer voor niets. Volgens mij lopen ze op het voortrein bijna allemaal. Er moest nog... Leslie moest, geloof ik, heel snel van het paard af omkleden en weer op de kar. Maar omdat ik niet zoveel te vertellen heb meer, geef ik snel de microfoon aan Henk Dijkstra. Dankjewel, Dick. Wel, dames en heren, we hebben nog een heerlijke uitsmijter voor u. Ik zou toch wel een beetje een hoogtepunt van het programma van vandaag, in elk geval voor wat betreft de tuigpaardensport. We hebben natuurlijk al een aantal hoogtepunten gezien vanmiddag en genoten van tuigpaardensport in optima forma. En we gaan hopelijk ook bij de prijs der besten, waarin de regionale kampioenen en hooggeplaatsten in die regionale competities het nog 1 keer tegen elkaar opnemen om te bepalen wie uit die categorie hier vanmiddag gekroond wordt tot winnaar van de prijs der besten op 13 september 2024.
Ja, die prijs der besten die heeft al een behoorlijke historie en een rijke historie ook. Vroeger ooit ook in het indoor in toen nog de Frieslandhal. Dit jaar staat de nationale prijs der besten ook weer op het programma, omdat men die twee weer heeft losgekoppeld. Enerzijds de regionale kampioenen en anderzijds de nationale kampioenen. En die treden dus op in die wedstrijd straks in indoor Friesland, ditmaal in het WTC Expo. En de regionale kampioenen, die zien we dus hier vanmiddag in het kader van de centrale merriekeuring van het Koninklijke Vereniging het Fries Paardenstaanboek. En we zijn nog even in afwachting van Leslie Agricola, die nog reed onder het zadel in het vorige shownummer. En die moet zich heel snel even omkleden en dan weer plaatsnemen achter haar deelnemende Feitse GL, waar zij al verschillende kampioenstitels mee heeft gewonnen. Als het goed zit, dan gaan ze straks in de volgorde van 245, 158, 192, 25, 202 en tenslotte 119 binnenkomen. Een hele mooie geslaagde dag, begon een beetje nattig, viel gelukkig nog mee, later prachtig weer, mooie sport. Natuurlijk is de jurering wat dat betreft ook enigszins aangepast, getuige het feit dat dit eigenlijk allemaal kampioenen zijn. En er kan uiteindelijk maar eentje winnen. Het zou dus best kunnen dat de jury op een bepaald moment een drietal paarden uit zo'n groep over laat lopen voor de allesbeslissende finale. En dat daar uiteindelijk ook maar één gekroond wordt tot prijs der beste winnaar 2024. En de nummers 2 en 3 uit zo'n overkamping, die worden dan automatisch ex-equo 2 en de rest ex-equo 3. Om elk misverstand te voorkomen. Ze zijn al in grote getalen binnengereden. Mag ik u voorstellen aan 245, Cecilia von Greifenstolz van de hengst Bartelen, van Ralf Reinhardt uit Brushof met Lieke Lux uit Diever aan de Leidsel. Zij won de Jong Rijderscompetitie van dit seizoen. Dan onder 158 Teunke van de Slachterdiek van de hengst Wilster. Eigenaar Grietje van der Wal in Abbega, gereden door Renate Roling. Beste damespaard van de regio Zuid. Dan 192 Hieke van Bokkum van de hengst IJzer 489 van de familie Kabel uit Heilo. Voorgesteld door Lubbert van Oene en dat was het beste limietpaard uit de regio Zuid. 25 Frieso's Jannik van de hengst Nane 492 van de combinatie Minkema-Schreuder uit Friese Palen. Met Sieber Minkema in dit geval op de bok. Ereklasse en damesklasse kampioen. De ene keer door Sieberen en de andere keer door Sophie Faisanen. En dan hebben we 202 Koendert van de Boetemare van de hengst Nane 492 met als eigenaar te boek Duco Sietsma uit Tulare en aan de Leidsels Iris Sietsma, beste uit de limietklasse Noord en de laatste nummer 119 Feitse GL van de hengst Aan 416 met Leslie Agricola uit Scharstenbrug. De nummer 2 van de damesklasse en de ereklasse. En dat komt omdat Frieso's Jannik dubbel geclasseerd stond. En dat heeft Leslie Agricola dus een startplek opgeleverd. Uw aandacht voor Lieke Lux. Dochter van Albert en Vera.
Lubbert van Oenen. Terwijl Teunke het ritme nog even moet vinden. Sibere Minkema, hij presenteert Friso's Jannik. 202, die blije Iris Sietsma met Koendert van de Boetemare. En tenslotte alleswinner, veelvuldig kampioen Feitse GL met Leslie Agricola. De prijs der besten 2024. Stuk voor stuk winnaars op hun eigen niveau. Kijk eens naar de kwaliteit in deze rubriek. Paarden met veel beweging ook. Veel looplust. Een prijs der besten meer dan waardig. Zijn van hand veranderd met Lieke Luxan de Leidsels. Dan Hieke van Bokkum met Lubbert van Oenen. Teunke van de Slachterdiek. Siberen Minkema. Iris Sietsma en tenslotte Leslie Agricola. ...25, 202, 119, 245. Dat zijn de eerste 4 en het complete veld kan nu opstellen. De andere 2 dus ook. 158 en 192. 25, 202, 119 en 245. In deze door Henk Prins en Margriet Griffioen gejureerde prijs der besten, waarbij uiteraard Fetse Schotanus als arbiter fungeert. Nog even voor alle duidelijkheid, 4 overkampers, 1 uiteindelijke winnaar. De rest is ex aequo tweede straks. Dus dames en heren, ik zou zeggen, nu moet het gebeuren. Het moment van de waarheid. Wie grijpt hier de winst? In de finale van de prijs der besten. Wordt dat Sibere Minkema? Hij heeft concurrentie van 3 dames. Iris Sietsma. Het zonnetje komt juist op tijd even om de hoek. Leslie Agricola en Lieke Lux. Heeft u een favoriet, dan zou ik zeggen, laat u maar even horen. Let op, dames en heren, we gaan van hand veranderen met Sibere Minkema aan het hoofd. Friso Jannik. Hij walst hier door de baan, maar dat doet Koendert van de Boetemare ook met Iris Sietsma. En die oude, trouwe Feitse GL met Leslie Agricola. En last but not least, ook natuurlijk probeert Lieke Lux de overwinning nog in de wacht te slepen. Eentje kan slechts winnen en de rest wordt zo dadelijk ex aequo 2. Zegt u het maar, dames en heren. Wie krijgt het meeste applaus van u? En de winnaar is Siberen Minkema. En de rest, Lieke Lux, Leslie Agricola en Iris Sietsma, bijzonder eervol, ex aequo 2. Een prachtig uitslag
en een zeer geslaagde afsluiting van deze tweede keuringsdag. We willen u natuurlijk morgen allemaal graag op tijd weer ontmoeten voor de laatste dag. Met natuurlijk aan het slot de bekendmaking van de nieuwe kampioen 2024. We hopen dat u morgen natuurlijk weer allemaal komt om mee te genieten van ons Friese paard. En het woord is even aan jurylid Henk Prins. Ja, de rubriek natuurlijk met hoge kwaliteit, allemaal kampioenen, maar de winnaar, de beste, trad met veel macht op, sterk voorbeen, een achterbeen wat heel goed geplaatst werd, heel sterk was en een heel aansprekend front. Vandaar onze plaatsing. Dankjewel Henk Prins. En natuurlijk is de eer aan Sybre Minkema om uit te treden voor de ceremonie protocolair, zoals je dat zo mooi noemt, bij dit geweldige gebeuren, de prijs der besten. En voordat we dat straks in stijl afsluiten met een passende ereronde, Sybre, misschien toch eventjes een reactie. Het was spannend. Had je in de gaten dat het een kans zou zijn dat je het zou winnen? Nou, als je dat niet hebt, dan moet je niet meedoen. Ik vind dat je altijd moet rijden voor de winst. En ik weet dat er allemaal goede paarden zijn. En die 202 heb ik net ook gezien. En die modelmerrie die dit jaar model is geworden, heb ik in Lunteren gezien. Ik denk, nou, weet je, het zijn allemaal heel goede paarden. Dus je moet er wel voor rijden. En dat heb ik ook gedaan. En dit paard laat me niet in de steek. Vanmiddag is hij al tweede geworden in de Friso Florin Bokaal Dressuur. Toen moest hij al 2 keer lopen, nu nog even voor de kar. Even opgetuned worden, wordt weer een tuigpaard. Het kan niet beter. En ja, als je dan dat spandoek ziet daar, dat doet me wel wat. Nou, van harte gefeliciteerd en het is je van harte gegund. Dankjewel. Ja, dat laat niets aan duidelijkheid te wensen over het Sybre Minkema, drievoudig winnaar van de prijs der besten, dames en heren. 2022, 2023 en ook dit jaar 2024. De eerste keer met Nane, de dekhengst. De tweede keer met Gouverneur, een jonge Nane, die ze net ook gelopen heeft. En de derde keer met Yannick, ook een Nane. Dat is toch fantastisch? Daarmee bewijst Nane zich als fokker van sportpaarden. Zo is dat. Nogmaals, Sybre, van harte geluk gewenst en het is je van harte gegund. Je bent een voorbeeld voor onze sport, qua stijl van rijden en je rijdt dan ook nog winnaars. Dames en heren, een passend muziekje en een ereronde alleen voor de winnaar van de prijs der besten. Hebt u even voor Syberen. Kijk, zo zien wij een tuigpaard, een Fries tuigpaard, heel graag lopen. Mooi gedragen, een mooie hoofdhouding, veel actie ook in de voorhand. En een sterk ondertredend en mooi aansluitend achterbeen. Gefeliciteerd Sybre Minkema! En natuurlijk sluit de rest eventjes aan. Wat hebben we nou? We sluiten in stijl af. De hele groep presenteert zich nog een keer. En Syberen zet hem nog eens eventjes keurig in beweging. Feest hier ook bij de achterban. Sophie die een dansje ten beste geeft. De stemming is opperbest. Ja, dat is mooi. En dan komt hij nog een keer. Ik zou zeggen, ga maar even staan voor Sybre Minkema.
Het hele ereterras even in de benen. En dan komt hij nog een keer. Dames en heren. En ook uiteraard voor al die andere kampioenen een dapperend applaus. Mooi, mooi. Ja, dat is mooi, man. Dankjewel alle kampioenen en de superkampioen van vandaag. Friso Jannik met Sibberen Minkema. Dank voor uw belangstelling en uw enthousiasme vooral. Samen met Dick Brummel, mijn sympathieke collega. Een genoegen om met hem deze dagen te mogen presenteren. Ik hoop dat u genoten hebt. Alle medewerkers voor en achter de schermen. Ook het secretariaat daar. En uiteraard de jury en iedereen die wat annex is met deze centrale keuring. Heel hartelijk dank en graag tot morgen.